En hallo iedereen, mijn streamkanaal bestaat... Ja, nou maar op. Mijn streamkanaal bestaat nog. Laatste keer dat ik gestreamd heb, 22 november. Oeps. Bijna een maand geleden. Ik ga jullie even een beetje feedback geven van hoe is dit nou een beetje gekomen. Nou, zoals jullie weten, ik heb vakantie gehad. In mijn vakantie heb ik zeker gestreamd. Na mijn vakantie ben ik een beetje grieperig geweest en heb ik heel erg veel moeten werken. Ondanks dat ik grieperig was. Nou ja, ik was niet echt grieperig. Een beetje. En daardoor moet je laten testen. Heel goed doen met de corona en noem het maar op. Mijn diensten waren nogal een beetje rommelig, waardoor dat ik niet echt de energie had om te streamen. En ik had niet echt een idee of motivatie om te streamen in verband met deze duistere tijden. Dat weet iedereen ondertussen nou wel. Dus dacht ik bij mijn eigen van, wat moet ik nou gaan streamen? Toen ben ik dit spel tegengekomen. Toen ben ik dit spel gewoon gaan spelen. Want ik dacht bij mijn eigen van, nou ja, weet je, je had toen de Black Friday. Dus het was in de aanbieding. En toen dacht ik bij mijn eigen van, wacht eventjes. Dit spel is nou nog maar in één keer 10 euro. Prima. Was... Ik hoorde veel over, laat ik het proberen. En uiteindelijk vond ik het ook nog heel erg grappig. En toen had ik al zoiets van, misschien kan ik dit wel streamen. En toen had ik het er samen met Mimé over. En Mimé zei ze van, nou hier kun jij wel wat streamgrapjes van maken. Het enigste nadeel is dat Esther moet gaan eten. Dus Esther, eet smakelijk tot zo. Nee, het enigste nadeel is van, het is wel een beetje een grover spel. Je kunt het een beetje vergelijken met... het is niet zo extreem als Resident Evil, maar het is wel een beetje in die klasse. Dus kun je daar niet goed tegen, dan alvast een waarschuwing van tevoren. Laten we maar eens een te gaan maken. Goed. Ik moet hem even ietsje zachter zetten. Het kan zijn dat ik notificaties mis, jongens, omdat ik moet deze nu zacht zetten. Anders horen jullie niks. Als het goed is, is de audio en alles goed te horen. Feedback is altijd heel erg belangrijk. Goed, de naam. Zou ik maar gewoon origineel met Stevie gaan? Gewoon Stevie. Of zullen we iets specifieks maken, jongens? Kom op. Ik bedoel, we doen altijd Stevie. Laten we eens even... noem een letter. Even creativiteit er even in gooien. Wat gaan we doen? Hoe gaat ons karakter heten? Oké, iets met een L? Is dat een L of een I? Linker sok. Iemand die dus altijd een linker sok... Het moet wel een naam zijn, hè? Niet een voorwoord. Ja, een L. Probleem met de L in het toetsen met de hoofdletter, weet je wel, of de gewone L. Kijk, als ik dat doe en ik doe de hoofdletter I, dan krijg je allebei hetzelfde. De ene is een L, de andere is een I. Welke is wat? Terwijl als ik ze allebei met een hoofdletter doe, dan krijg je dit. Zie je, daar zit een verschil tussen. Lodewijk. Lodewijk! Oh mijn god, ik vind het geniaal. Lodewijk! Ik zo Nederlands als me zijn kan. Lodewijk! Oh, ik druk op de verkeerde knop. Lodewijk van Smurgenburbel. Oh mijn god, Lodewijk. Het loodse zit mij nu al in mijn schoenen. Lodewijk van Smurgenburbel. Die houden we erin, jongens. Lodewijk van Smurgenburbel. Wacht even, kan dat? Lodewijk, oh nee, mag maar 14 tekens hebben. Nee, we zijn met Lodewijk gegaan. Helaas, je bent te laat, Wessel. Het is Lodewijk. Lodewijk van Smurgenburbel. Oké, nou, Lodewijk is mail. Wat is Lodewijk? Is dat de Warrior Knight, Wanderer, Thief, Bandit, Hunter, Sorcerer, Pyromancer, Cleric of Deprived? Nou, ik heb dit spel één keer doorgespeeld en ik weet zelf alleen Warrior. Dus het liefste zou ik zelf voor Warrior gaan, omdat we anders misschien heel vaak doodgaan en blijven vastzitten op hetzelfde plekje. Maar wat zouden jullie... Lodewijk klinkt wel als een Warrior. Het kan ook een Knight zijn, dan hebben we ook iets meer... Oh nee, dan hebben we minder Dexterity. Dexterity, even kijken. Wanderer, die heeft best wel veel Dexterity. Marcus Fox, yo! Welkom bij Team Eevee, dankjewel voor de follow. Dit is Lodewijk van Burgenburg. Geburkt. En even kijken. Bandit klinkt ook wel, want die heeft een hogere. Tijd voor koffie, zeker. Proost. Eens even kijken. Hunter zou ook eventueel wel kunnen. En die andere weet je wel, met Deprived, dan loop je gewoon in je onderbroek met een knuppel. Oeka, boeka. Maar dat is geen Lodewijk.
Ik denk dat Lodewijk wel echt een warrior is. Dus, we gaan gewoon met de warrior. Hier willen we de master key, want dat is handig. Oké, dit is uiterlijk. Oké, jongens. Dit is belangrijk. Is Lodewijk een magerscharminkel of een Henk van de Man? Laat het wel eventjes weten. Wat is Lodewijk? Vertel. Lodewijk van Smurrenburger. Oh, jij zegt Hunter? Linkerpink, daar komt dadelijk wel. Tiny Head, dat, ja, dat is inderdaad echt zo. Nou, met Tiny Head, dan heb je echt zoiets van... En ik heb Lodewijk ertussen een beetje een royal. Een beetje royal, dus ik vind, ja, top heavy. Ik zou een beetje op average helmen. Hi Rendel, fijn net dat je nieuw bent, welkom. Ik vind Lodewijk eigenlijk een beetje zo mager scherminkeld. Ik zeg van, hallo, mijn naam is Lodewijk. Lodewijk. Hallo. Ik denk dat we deze willen gaan doen. Ik had ook nog even Hunter gezien. Ik denk dat we dit inderdaad gaan doen. Very slim. Ik serieus, één tikje en zo'n bot te breken of zo, weet ik veel. We doen gewoon dat, anders blijven we hier wel heel erg lang in zitten. Ik ga heel eventjes snel kijken van Hunter. Resistance, dexterity, strength is dan laag. Even kijken, ik denk dat op warrior beter is, maar... Dexterity heeft dan wel 14 met Hunter. Strength is 12. Oh, dat is het enige verschil. We houden het op warrior aan. Ik bedoel, Lodewijk. Lodewijk is niet echt een hunter, denk ik zo. Oké, eens even kijken, wat voor face kunnen we hem geven? Oh, deze die past er wel bij. Chagrijnig. Voor chagrijnig. Eens even kijken. Dat is wel heel erg bleekjes. Die vind ik ook leuk. Ik denk dat ik voor die chagrijnige blik ga. Deze blik is geweldig. Oké, haar. Eens even kijken. Lodewijk, wat voor haar heb jij? Ja, je hebt een ponytail. My Little Ponytail. Met een Hans Klok ondertussen. Hey, Laser Games. We zijn nog steeds even ons karakter aan het maken. Oeh, wilde bras. Maar ja, wacht eventjes. Hij was een slim gast. Hij was wel erg magertjes. Dus Wild... Ik denk dat ik een soort van Prince... Dit lijkt op Leon. Dit is gewoon Leon. Dit is gewoon Leon van Resident Evil. Als je de haar een andere kleur geeft, dan heb je gewoon Leon. Oké, uit welke blender ben jij gekomen? Dit lijkt op die gozer van Monty Python, die constant alleen maar liedjes wil zingen. Ik denk dat we inderdaad gewoon voor deze moeten gaan, weet je wel? Oké, en zijn haarkleur. Dark brown, denk ik wel. Light brown misschien. Namens Lodewijk. Ik denk dat dit wel werkt. Oké, het ziet er nou nog steeds hetzelfde uit in verband met de armen, maar dat maakt niet uit. Het gaat om het idee, dus ik zou zeggen, let's do it. Let's go in the world of Dark Souls. Yes, let's start with this character. Lodewijk van Smurgenburgel. In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. Kickaboo! But then there was fire. And with fire came disparity. Heat and cold. Life and death. And of course, light and dark. Then from the dark, they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead. The Witch of Izalith,
and her daughters of chaos. Grimm, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. Who says me? And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenge the dragons. Grimm's mighty bolts peeled apart their stone skins. Witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. Sorry. But soon, gaan we door. The flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers. A man sees not light, but only endless lights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side. Okay, dan. Spoopy. Kom je alleen achter als je hem gebruikt. In ieder geval, wat ze allemaal aan het uitleggen was, boeit me heel erg weinig en het interesseert me nog steeds niet. Hallo, nog meer cutscene. Ik ga niet wegduiken. Ik blijf gewoon al koppig hier zitten. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. Ik vond de Nederlandse stem van Medieval leuker. The undead are corralled and led to the north. Where they are locked away to await the end of the world. Oh, kijk, dat is Lodewijk van Smurgenbagel. Natuurlijk is het koffie. Koffie. Lord of the Rings. Misschien moeten we heel erg veel Lord of the Rings references gaan maken. Oh, hallo. Sorry, maar is die wel doorgebakken? Ik bedoel, echt serieus. Ja, niet om het een of het ander, Sir Knight. Maar ik had toch echt, geloof ik, biefstuk besteld. En niet whatever dit is. Gast. Oké. Okay. Lodewijk van Smurgenburgel. Oké, dus we hebben in ieder geval onze camera die kunnen we draaien. We kunnen zelf draaien, wat leuk. Dungeon Selkie. Oké, no mind if I do. En we kunnen naar Burton. Ik moet wel zeggen, echt serieus, we hebben een gebroken mesje. Dat gaat ons niet echt veel helpen, ben ik bang. Dus. En we zien er een beetje dot uit. Dat maakt niet uit, ik had op het idee. Camera controls. Ja, ik weet hoe de controls werken, serieus. Attack! Wat is dit? Phasmophobia? Attack. Kill. I'm angry. Leave. Wauw, zie je hoeveel schade dat ik doe. Ga liggen. Mijn gebroken botermesje. Daar kan ik mijn steek toch niet mee slaan. Wacht eventjes, is daar iets te zien? Ik kijk mee. Is er maar niet dat ik ook mijn handen zo kan plaatsen?
Nee, helaas. Point up, point down, beacon. Wave, bow, joy. Nope. Oké, okay, never mind. Ik ga wel dit doen. Yay! Hij is vriendjes met de muur geworden. Dat is hartstikke leuk. Wat zit hier trouwens aan? Wat is hier te zien? Hallo? Oh, you're a big boy. Oh, ben jij niet even groot en sterk? Weet jij toevallig waar mijn biefstuk is gebleven? Ik in 2020 met mijn hoofd tegen de muur. Maar praat je dan tegen de muur? Heb je leuke spannende verhalen met de muur? Praat de muur terug, weet je wel? Ben je in een duwcontest met de muur aan het doen? Kom op, explain! Ja, ja, ik weet het. Zo kun je een target lokken. En dat wil hij nou wel doen, niet doen, whatever. Ik bedoel, met een botermesje heeft het weinig nut om deze dingen... Ik bedoel, hij zit rustig een bad te nemen. Ga je hem dan niet lopen storen? Waarom zou je hem lopen storen? Ik bedoel, ik zeg hier... Is trouwens het geluid goed, jongens? Horen jullie de game goed? Horen jullie mij goed? Is het mooi in balans? Feedback is altijd welkom. Ik ga deze ladder omhoog. Just saying. Ik kom uit de put gekropen. Wat is dit? De ring? De Lord of the Ring? Crested Bonfire. Ja, dat klopt inderdaad. Gamegeluid mag iets zachter. Ah, dat kan ik fixen. Denk ik. Oh. Nee, ik heb hem nou ietsje zachter staan. Dankjewel voor de feedback. Is dat nou ietsje zachter? Oké, okay, bonfires is inderdaad een soort van... Dat is een soort van restpoint. Leg ik dadelijk meer over op het moment dat dat tutorial crap afgelopen is. Natuurlijk moet ik explain hoe dat het spel werkt. Het spel is trouwens op iedere console te spelen. Ik geloof Xbox, PlayStation. Ik speel het op de Switch. Hij is ook op Steam, geloof ik. Dus altijd fijn om te weten. Hallo. En deze gasten willen we van wegrennen. Ik zei wegrennen, niet bij slaan, dat doet pijn. Ik ga niet meer eens de dead krijgen in de tutorial piece. Dank je. Ik bedoel, je kunt hem wel bevechten. Dat gaat heel erg lang duren en dat gaat heel erg langzaam. Dat wil je niet doen. Yay, weer een bonfire. We hebben er nou nog niet echt veel aan. Get your shield! Oké, okay, I will get my shield! Uh-oh. Ah! Oké, okay, dan moeten we onze schild even equippen. Heater shield. Oké, okay, een schild is een schild. Zit hier nog meer? Open menu. Oh, dat is hoe dat je equipt. Nou, dat wist ik al. Pa, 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 toink. Ik heb een schild. La, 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 la. Je kan me nou niet raken met die stomme pijlen van ja. Oh, nu hebben we de longsword. Mooi, we hebben een sword. We have our sword! Ik ben Lodenwijk van Smurgenbegel. Jouw nietige pijlen zullen mij niet raken, mens. Of wat je ook bent, sterf. Oké. Okay. Dus nu hebben we een sword en een shield. Pokémon Sword en Shield ondertussen hier een beetje. Waarom ook niet? En nou begint een beetje de battle echt te worden. Je hebt ook je rolls. Ik moet zeggen, ik hou niet echt van de... Oké, okay, even kijken. Want we hebben onze armor, die hebben we dus gekregen. Maar je speed is gebaseerd op hoeveel dat je draagt. Als ik naar mijn stats toe ga... Oeps. En hier een blote kont rondlopen. Dan kun je dus zien hoeveel mijn equip load is. Mijn equip load is op het moment 21.4 en we zouden 52 kunnen dragen. Dit zit in 3 categorieën. Je wil het delen door 4. Zeg ik dat goed? Volgens mij wel. Ja, je wil delen door 4. Op het moment dat je minder dan 25% draagt, dan ben je super snel. Dan kun je snel rollen, kun je sneller lopen, noem het maar op. Zit je onder de helft... Dan ben je, hoe heet dat, decent geëquipt. En dan heb je iets van mid-rolls, langzame rolls en noem het maar op. Ben je op 52, dan ben je langzaam. Dan ben je dus echt bulky, want dan heb je dus echt heel erg veel bij je. Ben je er overheen, dan is het bijna niet te spelen. Dus dat werkt een beetje hoe dat equipment load werkt. Nou, HP, dat spreekt voor zich. Stamina, het is een nummertje, maar dat is de groene balk die je hebt gezien. Weapons, hoeveel damage dat je doet. Defense, hoeveel defense dat je hebt. Heel erg simpel. Ik snap er nou nog steeds niks van, maar jullie snappen het, want jullie zijn slimmer dan ik. Dan mij. En dat ding weet ik nou nog steeds niet hoe ik die kan pakken. Maar dat maakt niet uit. Goed. Ik wil koekje en chocola. Oh ja, trouwens, dit is ook heel erg leuk.
Dark Souls staat erom bekend om heel erg gemeen te zijn. Iedereen weet, Dark Souls is heel erg gemeen. Nee, wees niet gemeen. Jawel, wees wel gemeen. Dit is de eerste trap die je krijgt dat gewoon gemeen is. Je loopt deze ladder op. Je wil er vanaf rollen. Ik vergat mijn start, maar dat maakt niet uit. Want er komt een balk om naar beneden gerold. En op het moment dat je niet op tijd wegspringt, dan... auw. En we willen met deze gozer praten. Hallo, gozer. You. You're no hollow. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. Aww. I'll die soon. Aww. Then lose my sanity. Aww. I wish to ask something of you. What? You and I, we're both undead. Oh? Hear me out, will you? Make it snappy. Als je maar snel bent. Regrettably, I have failed in my mission. Aww. But perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Don't care. Thou who art undead art chosen. In thine exodus from the undead asylum, maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of a... Nee, doet wel flinke damage, Wessel. The fate of the undead thou shalt know. Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask. An undead favorite. Okay. Estus flasks, dat is eigenlijk je health recovery item. Hartstikke handig. Oh, and this. Okay. Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now. And thank you. You will rage after death. Mag ik jouw zwaard? Jouw zwaard ziet er fancier uit als mijn zwaard. Ik wil jouw zwaard. En jouw schild ziet er fancier uit als mijn schild. Maar ja, als jij toch doodgaat... Omdat jouw debt is nou niet in veen en ik kreeg er 100 souls voor. That's why, dummy. Duh. Jongen, jongen. Je moet ooit gaan ragen, want dat moet bij Dark Souls. Ik zal niet ragen. Ik serieus, ik rage nu al. Hallo? Ik heb een schild en ik steek je neer. Hartstikke gezellig. Yay, we hebben de sleutel gebruikt. Oh ja, en de jump en de kick inderdaad, want daar ga ik nog heel veel fouten mee hebben. Je hebt dus zeg maar een kick, dat is dit. En je hebt een jump attack en dat is dit. Het probleem is daarentegen van, dat doe je dus door naar voren te drukken en high. Naar voren te drukken en je aanval te doen. Je hebt de gewone aanval en je hebt de sterke aanval. En dat is de R2 in dit geval. En het probleem is, soms dan doe je bijvoorbeeld per ongeluk de trap, terwijl dat je die trap helemaal niet wil doen. Ik ben dingen aan het uitleggen, kun je even je klep houden? Oh. Dank je. Bij mij vliegen er nooit stoelen door de kamer heen. Dan krijg ik ruzie met Umbreon, dus dat gaat bij mij niet gebeuren. Kijk nou toch eens een archer. En een hele grote witte deur. Hallo. Nou, weet je wat het leukste is? Ik zal parry proberen. Parry! Ik ben alleen heel erg slecht met parry, want ik ben Dovensmit. Nee, ik ben echt heel erg slecht met parryen. Parryen, dat doe je dus met deze aanval. Kijk, jullie zagen daar al de mooie parry. En dat zorgt ervoor dat de vijand eventjes gestunt wordt, waardoor dat je hem een critical hit kan doen. Ik ben er super slecht in. Zo, laten we het uitproberen. Hallo. Hallo, dit gaat fout. Auw. Oké, dat ging al fout. Misschien even handig om eventjes te healen. Dank je. Oké. Ik probeer het nog een keer. Auw. We proberen het gewoon. Ja, daar hebben we hem. Dat was de parry. Het vogelbekdier. Dat was de slechtste parry na doen ooit. Deze zit vlot. Oké, hebben we niks aan. Maar dat was dus de parry. Hallo, Droopsy. Parry. Ik ben er nog steeds super slecht in. Oké, jongens. Nou, in ieder geval, dat was de tutorial. Dank jullie wel voor het kijken. En waarschijnlijk komt nou onze eerste boss battle. Ga ik dit overleven? Ah, je gezicht! Hallo. Oké, ik ga je knuffelen. Ik ga je knuffelen. Oeh, je hebt een dikke kont. Auw. Hi. Maar ik heb even healen voor jou. Dank je. Je hebt een hele dikke kont.
Je hebt een hele dikke kont. Oké, okay, twee hits, ze zat. Oh, hij gaat vliegen. Dat vind ik een beetje vals spelen. Jij kan vliegen en ik kan dat niet. Ik sla je tegen je kont aan. Uh-oh. Jij verdient billenkloek, meneer. Billenkloek. Oh jeetje. Hallo. Dans om hem heen. Nee! Oké, jump attack. Haha. Die zag je niet aankomen. Nee, niet vliegen. Niet vliegen. Asylum Demon, je hebt een hele dikke kont. Meer zeg ik niet. Ik steek je zo in dikke kont. Hoppakee. Word je in dit spel net zo goed als in Twilight Princess in HD? Dat was veel te vroeg, maar dat maakt niet uit. We hebben een humanity gekregen en een key. Wat leuk. En heel veel souls neem ik aan. We zijn met souls. Dank je. Ik kon nog steeds footsteps. Misschien dat ik hier net zo goed in word. Ik bedoel, ik heb het spel al één keer uitgespeeld, dus het is geen blind run. Dus voor de mensen die denken van, oeh, hij gaat dit blind doen. Nee, daar ben ik niet van plan. Waarschijnlijk ga ik toch nog wel vaak dood. Ik bedoel, ik weet hoeveel unfair vijanden erin zitten. Dus. Veel te veel. Ik weet dat hier ergens een secret zit. Good job, go straight ahead. Nee, want dan zit hier ergens een secret to everybody. Waarom willen jullie mij zo graag zien ragen? Ik serieus. Wat is het met jullie en mij graag zien willen ragen? Ben ik zo grappig als ik rage? Ik serieus. Hebben jullie zoveel lol als ik rage? Is dat zo leuk? Als ik rage? Ik bedoel, ik ben Lodewijk van Smurgenbegel. Niet vergeten, hè? Lodewijk van Smurgenbegel. Ik rage niet. Lodewijk van Smurgenbegel. Ja, ik vind het goed, Roepsie. Ik vind het helemaal goed. Wie gaat er nou dood in dit spel? Ik zeg, serieus, je gaat toch niet dood in het spel? Wie gaat er nou dood in dit spel? Ik niet hoor, ik ga niet dood in dit spel. Dan moet je zelf weer de wedstrijd. Ik serieus, dit was het saaie gebied, dit was het tutorial gebied. Nu begint het echte spel. En ik ga niet wegduiken, heb ik geen zin in. Only in the ancient legends it is stated. One day an undead to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Lordran. Gezondheid. Van het nieuws word ik de laatste tijd alleen maar heel erg verdrietig. Dus ik heb geen zin om nieuws te kijken. Ja, precies dat. It is how the Grinch locked up everything. Aan de ene kant, het is wel beter in verband met onze eigen gezondheid. Maar er zijn er te veel die het namelijk verpest hebben, waardoor dat het nodig is. Jammer genoeg. Laser games, zover ik heb gehoord, gaan de scholen pas dicht woensdag. Maar nogmaals, dat was een gerucht. Het nieuws komt vanavond pas, dus ik weet het niet heel erg zeker, maar... In Lordran, level up and kindle at bonfires. Ja, we kunnen hier inderdaad kindelen en dan krijg je dus, hoe heet dat, meer bonfires. Hartstikke handig, hartstikke leuk. Nou, het eerste wat we willen doen... En ze willen dus hier inderdaad level up, want dat kunnen we nou doen. Ik denk dat ik zelf... Vitality is super belangrijk. Dat is namelijk je HP. Endurance, dat is je stamina. Strength is hoeveel klappen dat je uit kan delen. Ik denk dat ik het een beetje wil gaan verdelen in dexterity, strength en vitality. Dus strength zorgt ervoor dat ons wapen meer damage gaat doen. Dat we ook wat meer wapens kunnen hebben. Vitality is ook wel heel erg handig, want HP is belangrijk. Dus ik denk dat ik eerst mijn strength en mijn dexterity eigenlijk een beetje omhoog wil gaan gooien. Dus laat ik het zo doen. Ik denk dat ik het hier wel mee wil doen. Ja, laten we het zo doen. There's no return. Oké.
Oké, nou, deze, nou hebben we dus 10 Estus Flasks bij ons en nu begint het spel. Het is een soort van open world, goed te vergelijken met Breath of the Wild, alleen 20.000 keer harder. Ik ken wel een paar secrets, maar niet echt veel. Droopsy, ik vind het al hartstikke gezellig dat je erbij bent, joh. Eens even kijken, wat hebben we hier? Ik weet dat er een secret to everybody is. En die secret to everybody, die is niet veilig. Oké, extra firebombs, altijd handig. Laat ik hier wel eens eventjes een paar equippen. We hebben de humanity, of we hebben dat. Firebombs is wel handig om hier neer te zetten. Humanity is ook wel handig om daar te hebben. Heb ik nog iets anders wat ik hier eigenlijk neer zou willen zetten? Nee, oké. Breath to the Wild. snap je de pun? Oké, nou, in ieder geval, ja. Wie ben jij? Wat ben jij voor een mafkees? Hello there. Hi. I believe we are not acquainted. I believe so as well. I don't care. Have you business with us? Probably not. I'd prefer to keep a distance, if possible. Oh, begin ik ook al met je distance? Serieus, man, heb je het nieuws op zo gezien? Begint dat ook al in Dark Souls? Nee, met een distance houden. Serieus jongens, in reality hou inderdaad die 1,5 meter afstand, heel erg belangrijk. Maar in games, come on, zeg! Je moet distance houden. Je moet je distance. We hebben hier. The soul of a lost undot. Oké, nou, fijn. Zal wel. Nou, wat ik nou dadelijk waarschijnlijk ga doen, is niet zo slim. Maar dat zijn jullie van mij wel gewend. Ik ben ook niet slim. Hier zit de secret to everybody. Dat is wel handig om te weten. Even kijken, wat hadden we hier ook alweer? We hebben hier een homeward bone. Die brengt ons gelijk naar een bonfire. Naar onze laatst bezochte bonfire. De Morningstar is op zich wel een sterke wapen. Maar ik weet niet. Het past niet echt bij de Lancelot-stijl. Wat vinden jullie? Past het bij de Lancelot? Track Red Orb. Dan zouden we een andere speler kunnen invaden. Ja, ik ben oh zo skilled, maar niet heus. Dus dat lijkt mij ook niet echt een heel erg goed idee. Dus... zou ik de Morningstar doen? Hij wil weer terug naar alles leeg. Wat? Waar moet ik wat van vinden? Ik heb geen idee. En een Lloyd Talisman. Nou ja, wij zijn Lodewijk van... Smurgenbagel. Ik was bijna mijn naam vergeten. Lodewijk van Smurgenbagel. Niet vergeten, jongens. Lodewijk van Smurgenbagel. Kan ik die dragen zonder dat? Nee, dan wordt mijn lood... te... Weet je wat? Dan gaan we gewoon onze awesome helm eventjes afdoen. Hebben we dan onze strength weer? Ja, dan zitten we wel goed. Moet je kijken. Ik bedoel, ik serieus. Ik bedoel, ik zie eruit als een dooie. Een dooie boel. Nou ja. In ieder geval, er ligt hier wat treasures. Alleen dit is een hele gevaarlijke plek. Ik weet nog niet eens meer, wat vinden jullie? Ik weet nog niet eens meer waarop. Ik bedoel, ik doe ook maar wat. Hallo. Ik ben Lodewijk van Smurgenburgel en dit doet bijna jullie geen damage. Uh-oh. Oké, Houston, we got problems. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta's. Ik pak eventjes dit. Oh, dit is een heel dom idee. Waar lagen al die treasures ook alweer? Oh, daar. Pak het. De zwaaihander! Ik heb een zwaaihander! Oké, ik heb een zwaaihander. Ik ben hartstikke blij. Ik heb een zwaaihander. Tralala. Pak dat. Winged spear. Hartstikke... Auw, dan ben ik dood. Don't kill me. Ik zit vast. Ik ben zo dood. Ik zat vast. Oeps. Zit die 77 souls waard om nog op te gaan halen? Ja? Ik wil mijn 77 souls terug. Oké. De penalty als je doodgaat. Je verliest al je humanity die je hebt. Dat is die 0-0. Nou, die 0-0 die stond al op 0. Dat maakt niet uit. En je verliest al je souls die je hebt. In dit geval waren het de 77. Dus op zich is dat niet veel.
Je kunt je souls kun je reclaimen. Op het moment dat je souls reclaimt, dan moet je gewoon naar de plek waar je dood bent gegaan, dan moet je op A drukken. Een beetje net zoals Minecraft, maar dan anders. Ga je nog een keer dood terwijl dat je je souls nog niet gereclaimd hebt, dan ben je dat allemaal kwijt. Want ja, dan heb je een nieuwe dead spot. Dus daar moet je wel rekening mee houden. Dus souls zijn de currency in dit spel. Souls die gebruik je om te levelen. Souls die gebruik je om... hoe heet dat? Dingen te kopen. Dingen beter te maken. Dingen te repareren. Dat zijn souls. Dus dat is de currency. Dat zijn eigenlijk je pleuro's. Souls kun je vergelijken met pleuro's. Nou, daarom leg ik je het spel uit. Even wachten. Ik hoor iets wat ik niet... Joehoe. Jullie? Maakt niet, hè? Goed zo. Oké, goed. Laten wij onze 77 souls gaan reclaimen. Dat gaat waarschijnlijk onze tweede dood worden, maar we moeten het. Wat is... Oh ja, Jester, je kunt ook dit doen zo. Hij wil niet. Hij doet het niet. Jester. Yeah. Hold A en motion control. Ik was met motion control bezig, maar ik zwaai wel eventjes naar jullie zo. Hallo! Hartstikke leuk. Nou, ik begin dus een nieuw spel. Want het spel waar ik dus zeg maar mee geoefend heb, dat was Korra. En ja, Korra, dat was mijn testfile. Dus, kan ik daar naartoe springen? Nee? Oké. Wacht eventjes, volgens mij heeft mijn konijn geen drinken. Even wachten hoor. Nijntjes. Sorry daarvoor. Hey, mijn nijntjes, daar zet de taak voor klaar, oké? Okay? Dat is belangrijk. Mijn nijntjes zijn belangrijk. Oké, goed. Nou, waar was ik dood gegaan? Ergens bovenop een heuvel met een hele grote skeleton. En die blokkeerde mij, want ze waren allemaal stomme, lelijke... de botzakken. Ze waren heel erg bot. Oké, nou, in ieder geval, dit geeft een beetje damage. Dan moeten we weer gaan rennen. La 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 la
Ze zit achter me aan. Oh nee, help. Daar ligt iets. Wil ik het pakken? Kan ik het pakken? Ik denk het niet. Got a one, got a one now, got a one, got a one now. And finally, got a climb now. Way up, finally. Waar ben ik? Oh, wacht. Ben ik weer bij de bonfire? Ik ben weer bij de bonfire. En als je de bonfire aanraakt, zijn de skeletons weg. I did it. Ik heb het ook gemist, jongens. Ik sorry dat het zo lang heeft geduurd voordat ik weer ging livestreamen. Motivatie was echt ver te zoeken. En dat kwam voornamelijk in verband met... Koos evenementloos en inspiratieloos. Voornamelijk inspiratieloos. Excuus daarvoor. Appels zijn soms rood, peren niet. Oké, thanks voor die informatie. Oké, sorry dat ik er sorry voor zei, sorry. Zeg ik weer sorry, sorry. Sorry? Ik heb een knuppel met spikes. Wat wil je er tegen doen? Oh ja, ik vraag me eigenlijk af, zou ik de zwaaihandig kunnen gebruiken? Dat zou gaaf zijn. Even kijken, wat hebben we nodig voor de zwaaihandig? Daar hebben we 24 strength voor nodig om de zwaaihandig te kunnen dealen. Hallo vuurengeltje. Oh, vuurengeltje, bonfire. Lodenwijk van Smurdenbegel. Zou eigenlijk wel dus dingen moeten gaan hebben. Maar goed, in ieder geval, we gaan ons eerste avontuur tegemoet en onze eerste doodles. Hallo. Kom hier. Oké. Okay. Our first death. We got it. Oké, okay, good. Hi. Auw. Oké, okay, wacht. Ik wil je parryen. Parry het vogel met hier. Dat is brutaal. You just got been parried. Oké, okay, nou weet ik dat er boven een bom gooien zit en die is gemeen. Ik heb sorry, meisje, sorry.
Sorry. Nee, die gast is echt gemeen. Die gaat bommetjes gooien, die is gewoon gemeen, die is gewoon irritant. Auw. Ik ben nog even bezig. Uh-oh. Hi. Auw. Mij niet stabben, ja? Oké, even healen. Dan schuift die andere van de klif, dat probeerde ik, maar helaas, mijn kick werkte niet. Oké, deze gast die moet weg parryen. Komt u maar. Oké, dat was geen parry. Au. Ah, oeh, dat deed pijn. Oeh, dat deed heel veel pijn. Oké, ik win. Parry! Oké, nou in ieder geval, dit is een van de gevaarlijkste trucjes ooit. Zwaaihandig is tweehandig, toch? Ja, dat zwaaihandig betekent inderdaad, jullie leren dat. Dat is bijna onzin. Schuif die andere van de cliff. Oké, wacht even. Ik hoop dat dat goed getimed was, jongens. Goed, een van de gemeenste secrets ooit. Je kunt daar naartoe springen, maar er is geen springknop. De enige manier om te springen is om dus te rennen en op B te drukken om dus een forward roll te doen. Die timing is best wel lastig. Maar ik neem hem al te graag voor jullie mee. Dan kan ik jullie deze secret laten zien. Het is best wel een handige secret. To everybody. The Ring of Sacrifice. The Lord of the Rings. Nou, het is niet echt de Lord of the Rings, maar... Het is een hele handige ring. Het zorgt ervoor dat je je souls behoudt op het moment dat je dood zou gaan. Hey Thomas. Trouwens jongens, ik mis jullie ook eigenlijk bij Among Us. Wij spelen heel erg veel spellen met de community in onze Discord server. Discord server die staat onderaan, kun je op klikken. Of een van onze vriendelijke moderators die zal toch graag wel eventjes een moderator link willen plaatsen. Of zo'n Discord link. Volgens mij zijn al onze moderators op dit moment heel eventjes niet aanwezig. Maar het maakt niet uit, het gaat om het idee. En wij spelen dus enorm vaak Among Us. Of Among Us. En ja, we spelen dus dat best wel vaak met de community. En ja, ik vind zelf met voice chat is het veel leuker als dat je alles uit moet gaan typen. Want dan kun je namelijk gaan klooien met elkaar en dat is superleuk en noem maar op. Dus we spelen nog best vaak games op onze Discord. We hebben de Among Us rol, we hebben Phasmophobia, we hebben Tabletop Simulator die we vaak met de community spelen. Sea of Thieves. Dus ja, best wel eventjes... een beetje promotie daar naartoe. Dat is altijd handig. En we hebben weer een lossol gevonden. Yay. Oké, ik wil nou eigenlijk mijn strength zo snel mogelijk omhoog hebben, zodat we de zwaaihandig kunnen gebruiken. Nee, mij niet vergiftigen alsjeblieft. Dank je. Nou, ik ben aan het sparen voor een VR en dat is om Phasmophobia in VR te gaan doen. En ik weet, dat willen jullie zien. Zo gemeen zijn jullie wel. Oké, nou in ieder geval, die deur die zit nog dicht. Daar kunnen we nog weinig mee. Onwards to the castle, met Lodenwijk van Smurgenbegel. Hallo. Ik moet echt werken aan de parries. Jump attack! Oh, nice. Het werkt ook nog goed. Oké. Even kijken, want ik weet dat hier ergens een secret to everybody zat. Even kijken hoor, want je hebt hier heel veel sparkles. Maar ook een ambush. En je wil uitkijken voor ambushes. Oeh! Ga jij nou zomaar bommetjes naar mij lopen gooien, schavuit? Kom hier, ik verkoop je een drummers! Dat dacht ik ook. Al moet ik er wel eerlijk bij zeggen, jongens, dat ik ervan sta te kijken dat ik niet dood ben gegaan toen mijn souls reclaimde. Oké, daar zit een ladder. Daar komen we later. Volgens mij was dit de weg naar de secret. Oké. Op je hoofd. Yeah. Serieus, ben je ontsnapt uit Resident Evil of zo? Een drummers met stekels. Ja, zoiets. Proberen jullie nou een link te plaatsen, jongens? Oh, vuurengeltje. Vuurengeltje, dat kan in de Discord. In de Discord kun je clips plaatsen, dus... Mag in de Discord. Links hebben we uitgezet in verband met spammers. Hallo. Uh-oh. Wordt hier gezellig druk. Oké, je bent dood. Uh-oh.
gaan liggen. Goed zo. Droopsie. Welk deel aan links kunnen jullie niet sturen, snap je niet? Ja, maar voor de mensen op de phone zal ik hem zelf wel heel eventjes plaatsen. Geef me even een seconde. Mensen uitnodigen met een link. Zo, deze is geldig voor een dag. Dat werkt wel goed genoeg. Oké, ga weg. Zo. Kijk eens aan, aas geblaft. Oké, en dan hier naar boven. Trouwens, die items die we nou de hele tijd oppakken, deze, Soul of a Lost Undead, Soul of dit, Soul of dat, die kun je dus gebruiken en dan krijg je meer souls. Hartstikke handig. Dit is dicht. Niet zo handig. Goed. Let wel trouwens jongens op onze Discord. Lees wel eventjes de regeltjes. En niet dat je dus spontaan weet ik veel wat regels gaat breken. Want ik ben geen fan van mensen te moeten bannen. Daar ben ik echt geen liefhebber van. Maar ja, soms moet het. En dat vind ik niet leuk. Vind ik echt niet leuk. Oké, nou in ieder geval. Random verhalen van... Dat was een ambush, hè. Auw. Oh jeez. Hi. Two with one swing ball. Oké, okay, whatever. Maakt niet uit. En we hebben rubbish. Hoezee, rubbish. Het is niet echt nodig om daarvoor te healen. Maar goed, in ieder geval eventjes random feitjes met Stevie. Met Lodewijk van Smurgenbegel. Jongens, Lodewijk van Smurgenbegel. Niet vergeten, hè. Loerenwerk van Smurgenbegel. Maar ik weet niet hoe dat het gebeurd is. Maar ik heb gewoon echt vannacht... ik ging rond 5 uur naar bed of zo. En ik ben om 5 uur ben ik wakker geworden. Oeps. Ik heb gewoon echt 12 uur geslapen. Ik ben echt knock-out gegaan. Ik weet niet hoe het kwam. Ik bedoel, de dienst die ik gisteren had was niet zo druk. Maar ik ben toch behoorlijk hard in slaap gevallen. Oh ja, oké. Ik werd wel om 7:30 eventjes wakker. Weet je, want ik echt zoiets had van... Het is nog te vroeg, maar... Ik schrok wel in één keer. Ik werd wakker. Het was al donker buiten. En ik denk bij mij eigenlijk, hoezo is het nog donker buiten? En gast, ik ben een verhaal aan het vertellen. Alsjeblieft, ga even dood. Dus ik kijk heel rustig naar buiten, weet je wel. En ik heb echt zoiets van... niet om het heen of het ander, maar het ziet er best wel donker uit. En ik kijk op de klok en ik zie dat het 5 uur is. En ik denk... Oké, dat was een hele goede imitatie van hoe dat ik echt wakker werd. Ja, dat ken ik geen tweede keer. Maar dat is toch... Ja! Heb je dat ook wel eens... En wat voor games spelen jullie eigenlijk nou heel erg veel? Wat doen jullie nou in deze duistere coronatijd? Ik bedoel, ik speel dan Among Us, weet je wel, met vrienden. En de community. Tenminste, ik probeer het op de community te spelen. Dat is best wel grappig. We hebben best wel hele leuke runs gehad. Echt ook heel erg veel lol mee gehad. Dus dat is wel heel erg belangrijk. Phasmophobia, spokenhunten, give me a sign. Hartstikke leuk. Vooral mijn maatjes en vriendjes. Dus dat is best wel leuk. Nou, ik ben dan Dark Souls ben ik al een tijdje aan het oefenen geweest. Hi! Flims kijken, af en toe. Flims kijken. Ik heb, laatst heb ik de Sonic film gezien. Ik raad hem aan, hij is echt leuk. Nou ja, Jim Carrey is leuk. Sonic is irritant, maar de rest van de film is super, super gaaf. Oh, jeez. Dude. Auw. Oké, ik ga heel eventjes healen. Er zit daar een sniper boven. Hi. Ik ga niet dood. Dat is de langzaamste pijl ooit. Oké, ik ga eerst eventjes die sniper even kussen en dan kan ik een ramp voor zijn. Auw! Of jij geeft me een ramp voor me rond, dat mag natuurlijk ook. Is jij? Sterf. Je leeft nog? Ik zei sterf. Auw! Ik was eventjes hem even een ramp voor zijn neus aan het geven. Uh-oh, het zijn er veel. Het zijn veel doodles. Oké, ik heb een light crossbow. Nice! Ugh.
Ik ben agressief. Hi. En achter deur nummer 1. Hallo. Oké, we hebben een ander schild gevonden. Handig. Ja, maar mocht ik nou een fout maken? Nou, we spelen risicovol. Gewoon doen. Hi. Oké. De kick werkt altijd. Deze kast is best wel veel souls waard. Hallo, kick. Ik hou hiervan. Nice. Oké, laten we eens deze pad eventjes gaan volgen. Want hier zit een enorm handig stukje bij om te kazen. Er is kaas. Jullie weten, ik hou van kaas. Er is namelijk een geweldige zwaard. Een geweldige zwaard. Er is een geweldig zwaard wat je te pakken kan krijgen in het best wel begin van het spel. En dat wil ik jullie toch graag laten zien. Dus je was helemaal trots op dat je eigen pijl kapot had geschoten. Nou ja, normaal gesproken schiet je een pijl sowieso maar één keer. Dus ik ben ook trots. Goed. Deze gozer. Dit is je winkel. De eerste winkel die je tegen gaat komen. Kill die gozer niet. Nou ja, nog niet. Well now, you seem to have your wits about you. Hmm? Then you are a welcome customer. I trade for souls. Everything's for sale. Oh, was everything for sale? Heb jij soms die ene Sammy gesproken bij Family Guy? Now everything's for sale. Oké, wat je van hem wil kopen is gegarandeerd de boog. Je wil een boog van hem kopen. Nou ja, we hebben nou net wel een crossbow gekregen, maar je wil de boog kopen. Geloof mij, doe dit na. Koop de boog. Ik heb genoeg sols. Ik heb 1000 sols. Oh jeetje. Oké. Hou er niet echt veel sols over. Dat is wel een nadeel. Want we hebben ook pijlen nodig. Ja, we hebben echt veel meer pijlen nodig dan 38. Dus Thank you kindly. Echt serieus, je gaat zo dood. Nou, weten jullie nog die items die ik net had aangewezen van deze dingen die wil je gebruiken? Gebruik ze. Use item, poof, 7. Kijk hoeveel souls dat we ervan krijgen. 1400. Goed zo. Nou, die willen we zeker gebruiken. Want we hebben wat pijlen nodig. Dit is later in het spel heel erg belangrijk. We hadden er 38. Over de 100 is zat. Geloof me, je wil er iets van 60 hebben of zo? Wat gebeurt er als je hem vermoordt? Laat ik zo wel zien. Nou, weer genoeg negativiteit voor vandaan. How are you doing here? Oh, je hebt het nieuws al gezien. Als je hem vermoordt, dan kun je inderdaad niks meer kopen. Maar hij dropt ook nog eens een keertje stuff. Hij dropt een wapen die ik eigenlijk wil gaan gebruiken in deze playthrough. Ik weet niet zeker of dat een goed wapen is, maar hij dropt hem wel. En hij dropt ook nog eens een keertje een sleutel. De sleutel die hij hier verkoopt voor 1000 souls. Dus Thank you. Very much. Okay. Come back soon. Come back soon. I will come back. Ik heb nou dingen gekocht. En ik voel me bedubbeld. You've gone mad, have you? Yep. I'll teach you, you lousy rat. Julia. Uh-oh. Ow. Hi, okay. Kijk uit voor zijn aanvallen. Oké, zijn aanvallen doen pijn op het moment dat. En hij heeft bleeding damage. Oh, hij is bijna dood. Nog één hit. Hij geeft een humanity. Dried finger, residence key, orange guidance soapstone. En de Ugi Katana. Nou, de Ugi Katana. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Is een sterk wapen. Het enigste nadeel voor dit wapen is. Oh, er is geen. Ik serieus, we kunnen hem ontdragen. Ik wil hem. Geef het. Look at my new sword. My new sword is so beautiful. Nieuwsupdate, please. Wat positief is. Geloof me, over de nieuwsupdate wat er vanavond op het nieuws is geweest, er zit 0,0 positiviteit in, helaas. Alleen maar van dit mag niet, dat mag niet, zus mag niet, zo mag niet. Ja, maar mag niet. Ja, maar nee, mag niet. Ja, maar misschien mag niet. Dus geloof me, dat wil. Hi!
Oh, jij bent zeker de broer van. Swing. Ik hou van mijn nieuwe zwaard. Dit wordt mijn zwaard. Ik bedoel, met mijn andere playthrough, daar heb ik de Claymore gebruikt. Claymore is een handig wapen, maar met deze playthrough wil ik eigenlijk een ander wapen proberen. En this is going to be my sword. This is going to be the sword of Lodenwijk van Smurkenbagel. Uh-oh. Hij is snel. Oh. Ik ben snel! Linkerpink, VR-chat. Er is ook gewoon normale chat. Je hoeft niet per se VR-chat te hebben. Ik bedoel, echt serieus. Je kunt ook gewoon games met elkaar hebben. Want niet iedereen die heeft een VR-set in huis. Swing, swing, swing. Ik weet dat jij VR-chat heel erg leuk vindt, maar ook zonder VR kan het leuk zijn. Ja, dan is het toch gewoon chat. Dan, ik bedoel serieus. En bij VR-chat moet je natuurlijk ook altijd heel erg voorzichtig zijn, omdat je dus mensen op het internet tegen kan komen. En niet iedereen op het internet kan zo vriendelijk zijn als ons. Try jumping off. Oké. Vergeet niet, internet brengt nog altijd veel gevaren met zich mee. Bij onze Discord hebben wij namelijk echt regels opgesteld. Tot we het dus netjes houden voor iedereen. Dus we houden het PG. Oftewel, iedereen kan er gezellig binnenkomen. Het delen van privégegevens, dat is absoluut niet toegestaan. Dan houden we een oogje in het zeil. Dus, hou er rekening mee. Hé, Mr. Jetsnack. Hallo. Dit is Lodewijk van Smurkenbagel. Hoe gaat het ermee? Stevie is gelijk, ik kan niks positiefs vertellen zonder het negatieve. Dit is het laatste wat ik erover kwijt wil. Oh jeetje. Ik ben een beetje doof. Dat is niet mijn probleem. Dat is ook niet mijn fout. Ik ben niet aansprakelijk voor. Oké, nou in ieder geval, we hebben stufs gevonden. Ligt hier nog meer? Nee, oké. Ja, snap, ken je dit spel? Trouwens, is mijn microfoon echt luid, jongens? Of is Jesna gewoon een beetje trollen misschien? Dat zou zomaar kunnen. Nogmaals, feedback voor audio-kwaliteit, het is altijd belangrijk. Dus als inderdaad mijn microfoon een beetje luid is, let me know. Ja, precies. Heel veel winkels gaan dicht. Yes, dan kan ik geen geld meer uitgeven. Positiviteit. Oh, mijn microfoon. Oké, dank je. Dat is belangrijk. Veel te hard en prima. Ik ga eens heel eventjes kijken, want ik zie daaronder. Wacht eventjes hoor, dan ga ik heel eventjes. Ik zie hem niet veranderen, dat is vervelend. Ik weet nog niet of hij harder of zachter ging. Dat soort dingen is niet echt leuk om te trollen, meneer. Is hij zo beter? Is hij nou goed? Jongens, echt serieus. Ik bedoel, kom op. Ga dan niet meer lopen trollen. Dat is niet echt aardig. Is hij zo goed? Zo dan. Zo. Nu is hij echt heel zacht. Oh. Zo beter? Is dit beter? Hallo Daniel. Welkom. Ik hoor je nu niet meer. Jongens, ik neem dit niet serieus. Ik mis mijn Mume. Ik serieus, Mume die is er tenminste wel heel erg serieus in. Ja, Snack, het is heel erg simpel. Als we hierbij blijven trollen. Not sure if you remember me, we met in a game at Phasmophobia. Yes, I remember you. Don't worry, I remember you. You are that nice dude. Ja, dankjewel, Laser. Oké, we hebben een nieuwe bonfire. Kunnen we even wat levels krijgen? Denk ik. Nee, ik wou niet liever. Hey, ik zou Humanity op kunnen zetten, weet je wel, om deze ook tot 10 te gooien, maar
Oh, er komen twee sols tekort. Wauw. Kwaliteit is weer goed, jongens. Oké, dat is het belangrijkste. Oké. Dude, je bent veel te agressief, Jus. Ga dood. Oh, dit is een stab-aanval. Ook al. Ik hou van stabs-aanvallen. Hier. Oh, ik wou niet jumpen. Auw, de pijn. Weet je wat? Ik ga wel even level omhoog. Auw. Hoezo leef jij nog? Ga dood. Oké, we hebben genoeg souls. I speak a bit of German. I know this. Guten Tag. Ich bin das. Ich bin Dan. Ich bin Dan. Same. No! Dutch is not German. You're mean. You're a big meanie. Oké, let's level up. Oké, elke keer als je trouwens de bonfire gebruikt, respawnen alle vijanden, dus wees daar wel voorzichtig mee. Strength. Ik bedoel, ik zou mijn HP omhoog kunnen gooien, maar strength wil ik echt op 20 eerst even hebben. Ja, we gaan strength op 20 gooien. Vergeet niet hè jongens, de zweihandig! En dat is wel Duits. That's German. Oh, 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 nee, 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 ik wil hem sneaken. Sneak attack. Oké, kom terug. Je kunt ze ook proberen in de kont te raken. En als je ze in de kont raakt, dan doe je ook een critical, maar... Dat is best wel lastig, oké. Esther, ga maar eens even iets positiefs zeggen. Dan ga ik heel eventjes proberen deze te besluipen. Shh. Lukt dit mij of lukt dit mij niet? Oh. Hey, Dark Ashen Wolf. Gaat goed. Beetje lang geleden dat ik gestreamd heb. Ik heb besloten om Dark Souls te spelen, dus er is iets mis met mij. Verder is alles goed. Beetje veel gewerkt de afgelopen periode, dus Maar ja, dat is alleen maar goed, centje verdienen. Oké. Okay. I got this. Oh, I don't got this. Oké. Okay. Hi. Kom hier. Bam! Het begint goed te worden. Denk ik. Volgens mij staat deze deur op slot. Ja. Jammer. Jongens, we komen trouwens dadelijk onze eerste Dark Knight tegen. Ik maak me nu al zorgen. Hoe denken jullie dat ik het tegen de eerste Dark Knight ga doen? Dat wordt een dood. Ik spreek een Duits. Dat had ze niet kunnen wissen. Oké, volgens mij zat hier een secret to everybody. Hallo. Jump attack. Oké, ik heb hem. En dan zat er hier ook nog eentje. Hallo. En waarom wou je hier ook alweer komen? Was hier geen secret to everybody? Zijn we pas 1 uurtje live? Nou, dan kunnen we nog wel eventjes doorgaan, dacht ik zo. Hey, maar Daniel, we definitely have to do some ghost hunting again together. Can't wait to do that. It's gonna be fun. Oh ja, hier zat een treasure chest. Nou weet ik het weer. Black firebombs. Oké. Okay. Spannend. Leuk. Fijn. Oké. Onze eerste knight. Is dat hetzelfde als een dark knight? Erger. Maar dan kom je daar wel achter. Oh ja, wacht even, deze 3 dudes. La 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 la. Niet meer raken, niet meer raken, niet meer raken, niet meer raken. La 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 la. Ik tik je nou in je kont. Poink. Ik hou van dit wapen trouwens, jongens. Dit wapen is gaaf. Ik wil dit wapen upgraden. Oké. De eerste keer toen ik dit spel speelde, ben ik hier zo fuck dood gegaan. Oké. Ik ben wel gemeend dat ik echt iedereen in de kont steek, trouwens. Vinden jullie niet? Ik steek echt iedereen in de kont. Een beetje gemeen. Het is gemeen, gemeen. Er kan niets positief zijn als er negatieve dingen op de wereld zijn zonder negativiteit. Geen positiviteit. Je hebt het ene nodig voor het andere. Dit jaar misschien... Omdat er negativiteit zo duidelijk aanwezig is. Duidelijk! Hele grote chat.
Ik zat trouwens nog te denken om de chat, weet je wel, zo in beeld ergens te gaan plaatsen. Maar dan ben ik helemaal vergeten. Mijn excuses. Kan gebeuren. Used residence key. Nou ja, deze kun je ook openmaken met de master key. Daar niet van, maar... Het gaat om het idee. Want hier ligt wel iets heel erg powerfuls dat ik zeker wil hebben, eigenlijk. Nou ja, early game is dit best wel handig. Namelijk... Gold Pine Resin. Dat zorgt ervoor dat je elektrische... Ja, dat je zwaard een elektrische boost krijgt voor een bepaalde tijd. Heel erg handig. Oké, ben je al bijna boven? Kom hier. Kom hier en vecht als een man. Ik ben Lodenrijk van Smurgenbagel. Nou, positiviteit. Het is hetzelfde met, weet je, er kan geen goed zijn als er geen kwaad zou zijn. Jongen, het duurt te lang. Oh, kijk. Goed zo. Hierboven zit namelijk een hele gemene doedel. Oh. Oké, dat was gewoon heel gemeen. Gemeen. Oké, jongens, ik wil wel die Dark Metallic gaan proberen. Dat is waarschijnlijk een heel dom idee, maar ik ga het toch proberen. Hij heeft namelijk een hele goede ring. En die ring wil ik. Hallo. Heb je aandacht? Mooi. Jump attack! Nou jij, jongetje. Kom maar. Kom dan. Kom maar. Ja, jump attack! Oh, dat is een stab. Jump attack! Goed zo. Oh. Wauw, die had echt niet veel nodig. Ja, Lord of the Rings references. Ik weet het, je wou Lord of the Rings. Let it be. Oké, sorry. Mijn zangkunsten zijn niet meer wat het geweest zijn. Oh, trouwens, dit is ook zo lekker gemeen. Hallo, Beryl. Kom op. Schip hem dan. Haha! Je denkt toch niet dat ik in die booby trap val? Wel dan. Schaf uit! Dit is hoe je stabt. Oké, ik stapte net zo mis als jij. Sorry. Ik moet echt leren met parries om te gaan. Parry! Oké, jongens. Het is tijd. Voor de Dark Knight. Spatman. Oké, we gaan hem waarschijnlijk heel erg boos maken. Dit gevecht kan heel erg eenzijdig worden. Maar there he is. Maar ja, wij zijn Lodenwijk... Von Smurgenbagel. Bagel. En je komt! Oké, wacht. Gelijk even die ring pakken, dan hebben we die alvast. Hi. Auw, de pijn! Sorry, dat was een grapje. Oké, misschien kan ik je parryen. Ik heb hem weer wat damage gedaan. I'm awesome. Oh, nee. Sorry, meneer Knight. Knight, who says nee? Dat was een grapje. Ik zeg serieus, ik bedoelde dat zo niet. Je vindt vast niet erg als ik even heal. Dank je. Oké. Hi. Hier is een idee. Probeer hem niet te parryen. Perry! Au. Hij is wel elegant met zijn swing. Running around in circles, cause I can. En ik steek je in je kont, cause I can. Kom op, ik dacht dat je een challenge was. Je bent een challenge, echt serieus. Sorry dat ik je bespottelijk maak. Hi. Die stab. Oeh, such elegance. Such swings. Au, hoe raakte die? Hoe raakte die? Dus... Dat was gemeen. Ik wou hem in één keer proberen. Dat was niet redelijk. Nou ja, in ieder geval, we hebben even twee ringen die ik even snel wil aandoen. Ja, de Ring of Sacrifice. Het probleem is, zoveel souls hebben we eigenlijk. Nee, ik denk nog niet dat ik de Ring of Sacrifice aan wil eigenlijk.
Oké. Er zijn er hier trouwens heel veel dood gegaan, zo te zien. Laten we eens even eentje voor de grap aanraken. Nee, je ziet me niet. Je hoort me niet, je ziet me niet. Oh, psst. Oeps. Hi. Hey, Ruby. Hey. Dat is gemeen. Dat is gemeen en dat weet je zelf ook. Net zoals die gasten daarboven, weet je wel, die zijn ook zo gemeen. Maar dat is Dark Souls. Maar wel duidelijk dat je dit game beter kan. Ik dacht even dat je het in één keer ging halen. Hey, Musical by Mars, hoe is mijn audio-kwaliteit? Ik serieus, iedereen die zit met de troll over mijn audio-kwaliteit. Hoe is audio-kwaliteit? Please, help me. Help me, alsjeblieft. Sorry. Dat ging een beetje ver. Mijn excuses. Oké, we gaan gewoon verder. Is nooit gebeurd. Oké. Let's go! Nee, dit gaat fout, dit gaat fout. Deze gasten zijn gemeen en relentless. Oké. Laat mijn been los. Geluid is goed. Bij deze, ik ga dat klippen. Kan ik me voorstellen waarom? Oh, trouwens jongens, mijn gezicht die staat voor mijn souls count. Misschien moet ik me eigenlijk toch eventjes in het hoekje en het andere hoekje zetten. Wow! Oké. Ik bedoel, mijn Essence Flask is wel fijn om te zien, maar ik denk dat dit hoekje beter is. Oké. Ik vind dit wapen echt cool. Ah, maar in ieder geval hoor je me mee. Hoe is het met jou? Welkom terug, G's Games. Oké. Okay. Ik weet niet of ik de ander al raak. Oké, hem raak ik. Hi. Stemmen naar zijn ding. Ja, je kunt de flask kun je nog zien. De flask zijn een beetje het belangrijkste wat je kan zien. In verband met, ja, dat is hoeveel dat ik nog kan healen. Tenzij dat ik mijn humanities gebruik. En mijn humanities zou ik eigenlijk nou nog niet willen gebruiken. Al zou het wel handig zijn om die andere te enhancen. Want dan zou ik er daar 10 kunnen hebben. Maar ja, het probleem is, daar heb ik 2 humanities voor nodig. En dan zie ik er ook iets meer uit als onze Lordenwijk van Smurgenbegel. Nee, je gaat niet gooien. This is Sparta! Ik hoop dat dat goed getimed was. Die was goed getimed. Mooi. Het is belangrijk dat zulke dingen goed getimed worden, jongens. Want anders slaat het helemaal nergens op. Want ja, mijn soundboard die heeft geen vertraging erop. Net zoals dat alles op mijn Switch wel een vertraging heeft. Want anders ga ik dood, zeg maar. En dan 2 seconden later zien jullie pas dat ik dood ga, dus. Fijn dat hij goed getimed was. Het zou fijn zijn als ik wel meer humanity zou krijgen. Oké. Daar ben ik dood gegaan. We got this. Hallo. Pom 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 pom. Snake! Oké, dat is 1. Oh, er zijn er nou 2. Oké, laten we hem mee dansen. Kik hem in zijn smoel. Eén keer kikken was dat geweest. Ik had voor de parry kunnen gaan. Weet je wat we gaan... Ah, doei!
kom jij vandaan? Hey, ik heb 2 humanities. Misschien kan ik die ene even enhancen. Poink. Ah! Oké. Dit is niet goed. Hi. Welkom bij Dark Souls. Au. Ik ben echt waardeloos niet bezig. Kick hem. Oké. Eén, 2 keer. Val me tegen. Oké. Goed. Slaan! Map hem in zijn neus! Oké, nou het liefste zou ik nou de Dark Knight gaan bevechten. Maar jongens, we hebben 2 humanities, we hebben heel veel souls. Ik ga terug naar de bonfire, eventjes levelen. En eventjes ervoor zorgen tot we 10 flasks krijgen in plaats van 5. Even kijken, ligt het bij mij of is jouw kamer waziger dan net? Is mijn camera wazig? Hi. Is goed, is hij nou niet meer wazig? Is nou goed? Het is een autofocus, denk ik. Ik heb geen idee. Ja, mijn snor, hè. Moet wel... Misschien ga ik weer een baard laten groeien, ik weet niet. De eerste keer dacht ik bij mijn eigen van nee, de baard kan echt niet. En nu zit ik weer aan te denken om de baard wel te laten groeien. Waarom niet? Zit wel snor, zit wel baard. Oké, nou, in ieder geval... Wat is dit voor message? Try tears. Oké. Goed, wat je wilt doen. Hoe wil je een bonfire sterker maken? Eerst zorg ervoor dat je een mens wordt. Dat kan alleen maar als je humanity hebt. Die 2 daar ergens boven in beeld, dat is mijn humanity. Dus kijk. Now the time, human. Ja, Lodenwijk van Smurgenbegel. Niet vergeten. Heel belangrijk. Dan kunnen we humanity offeren om hem te kindelen. Waardoor dat het bonfire nog sterker wordt. In plaats van 5 Estus flasks hebben we er dan 10. Ook kunnen we levelen. Strength omhoog. Ik kan strength al op 19 gooien. Vergeet niet jongens, strength op 20. Dat is eventjes ons goal. Daarna gaan we met dexterity en vitality en endurance beginnen. Maar nu is strength eventjes de sleutel. Ik weet niet of ik de zwaaihandig wil gaan gebruiken. Of dat ik deze wil blijven gebruiken. Ik weet het nog niet precies. De zwaaihandig, die kunnen we nog niet gebruiken. In verband met, volgens mij hadden we daar 20 strength voor nodig. Dan moet ik even kijken hoor. 24 strength zelf. Dus de zwaaihandig, die heeft nog eventjes zijn tijd nodig. Maar zo lang kunnen we deze gebruiken. En deze die is ook heel erg handig, dus... Nog van deze. Streng trouwens, sorry ervoor dat je aanval sterker is. Dat je extra damage doet. Hier, we zien, ons damage is nu al een stuk hoger. Maar we kunnen ook ons wapen upgraden. En dat zou ik ook dolgraag willen doen eigenlijk. Maar wij hebben te vechten met een Black Knight. Dus dan moeten we eerst deze gasten weer gaan verslaan. Hopelijk met minder faal. Oh, hij sloeg gewoon door me heen, zeg. Dat is gemeen. Oké. We did it. En we hebben weer een... schild. Wat leuk. Is een ander schild misschien handiger? Even kijken, hoe zit ik nou met mijn... Even kijken, wat voor schild hebben we? We hebben een wooden shield. Dat is iets lichter. En we hebben deze schilden die... Nou ja, ze blokken alles. Dat is het belangrijkste met de schild. Ik vind deze er toch iets mooier uitzien. Op deze. Oké, en we kunnen nou op 25 zitten. Kan ik... Ik zou het gewoon doen. We zijn weer gehelmd! Heel belangrijk, hè, de helm. Kan niet missen. Hallo. Je gaat mij niet sneaken, daar hou ik niet van. En jij ook niet. Het zijn toch weer souls die je mee kan nemen, namelijk. Oké. We got this. Because we are Lodenwijk van Smurgenbegel. Zo. Over hakken en slacht gesproken, zeg. Dat was een perfect kill. I love it.
Leave no survivor behind. Hallo. Oké, dit is slecht. Dat was heel slecht. Maar ja, we hebben meer Estesus, dus dat komt alleen maar goed. En ik ben blij dat ik weer kan streamen trouwens, jongens. Ik ben echt heel erg blij dat we zo weer gezellig met z'n allen hier zijn. Zeker in deze duistere tijden tot er weer slecht nieuws is gekomen. Pak. Oké, hallo. Die trap blijft leuk. Ah, onze boss battle is ondertussen gewoon echt... We hebben onze eerste boss battle, die zit er aan te komen. Maar onze eerste boss battle is eigenlijk meer gewoon de Dark Knight. The Knight Who Says Nie. Oké. We weten tot er daar eentje zit. Kan ik er eentje alvast triggeren? Ja, oké. Kom maar. Dat was een clean kill. Dan gaan we op jou focussen. Ook al heb jij je schild op, volgens mij. Ik wou daar een jump aanval doen. Kijk zo. En ik faal. Oké, jump aanval zorgt ervoor dat dat dus niet effectiever is. Dit daarentegen. En dan hem in de... Dat werkt ook niet echt heel erg handig zo. Lekker ontspannend. Dark Souls, lekker ontspannend. Ik ben het er helemaal mee eens. Oké, wacht eventjes. Ik ga hem parryen. Ik denk dat ik hem kan parryen. Haha, ik wist het! Perry! Misschien moet ik toch maar wat betere vriendjes worden met die Perry. Oké, zit hij daarboven nog? Hebben we die al gekild? Evie, niet doen! Met een beetje geluk kan ik dadelijk nog eens een keer zelfs de Black Knight parryen. Zou wel handig zijn. Oké, jongens, hier gaan we weer. The epic battle with the Dark Knight and Batman. Hoppakee. Oké, de eerste damage die hebben we en ik wil hem hier niet eigenlijk blijven bevechten. Dus laten we eerst even naar boven rennen. Even een beetje een goede battle arena hebben. Optimaal. Hi. Oké. Okay. Goede battle arena. Dit zou wel werken. Dit is een goede battle arena. Hier kunnen we wel vechten. Kom maar. Oké. Okay. Ik denk dat ik die aanval zou kunnen parryen. Of ik steek hem gewoon in zijn kont. Dat kan ook. Oeh, die wou ik eigenlijk parryen. Oeh, dat deed pijn. Ik probeer te healen. Mag ik even healen van jou? Ik neem dat als een nee. Ik mag niet healen van jou. Haha, nou heb ik geheeld. Oké. Dus voor die steekaanval willen we uitkijken. Poink. Oké, als hij op de grond ligt, even snel healen. You have no chance. I am too good for it to be true. Uh-oh. Dat was een vierde aanval. Ik zag die vierde aanval niet komen. Hij wordt bozer. Oh jeetje. Ik speel met mijn leven. Oh, hij heeft nog maar één klap nodig. Snel drinken, Hij heeft meer dan één klap nodig. Oké. Okay. I got this. Yes! Rollen is beter dan blokken met je shield. I don't care, I got him!
Nee, daar hoort het bij, kom maar. Dat is de verkeerde. Ik hoor mijn eigen dingen niet, zo erg is het. Maakt niet uit. Ik weet niet meer precies welke knop dat was. Laat maar zitten. Laat maar zitten. Laat maar gaan. Victory is my destiny. Ja, het probleem is... We hebben nog maar 2 Estus Flats. En er is een boss battle voor ons neus. Ik heb wel weer eventjes zorgen. De Dark Knight respawnt niet trouwens. Dus we kunnen rustig even healen. En eventjes wat extra Estus Flats weer meenemen. En deze gast weer even killen. En we kunnen eventjes onze level omhoog even gaan halen. Dus ja, was een epic battles. Vinden jullie wel mooi? Oké. Ik bedoel, ik herinner me nog dat Mume, die had dus inderdaad de trial and error gezien met mijn tryout karakter. En that didn't end well. Ik vind wel dat onze vitality iets hoger mag worden tot we iets meer HP hebben, want op zich, onze HP is best wel een beetje op het lage punt op dit moment. Ik denk dat ik nou echt wel wat levels inderdaad in HP wil gaan gooien. Oh ja, jullie leven weer. Helemaal vergeten. Sterf. Wauw, die werd even weggelanceerd. Rollen kan heel goed trouwens werken, maar achter iemand proberen te lopen zonder je schild op te zetten is vaak beter zelfs. Hi. Oké, kan ik misschien eventjes stoppen met falen? Ik weet dat we een epic gevecht hebben gewonnen, maar dat wil niet zeggen dat ik nou alles moet gaan falen. Stoute ik. Oké, ik dacht dat er hier 3 gozers zaten. Waar is de derde? Die derde die gaat me zo enorm dadelijk in één keer opstaan te wachten ergens. Hallo. Nee. Ik bedoel, zielen zijn zielen. En op een of andere vage manier krijg ik nog steeds humanity. En ik weet niet waarom. Niet dat ik het erg vind. Stevie has not yet a completely... Nee. Lodewijk van Smurgenbegel. Kom op, het is Lodewijk van Smurgenbegel. Onthoud wie Lodewijk is. Hoe schrijf je dat? Lodewijk van Smurgenbegel. Wacht eventjes hoor. Lodewijk... Von Smurgenbegel. Hoe dat we op die naam zijn gekomen, Lodewijk, die vond ik heel erg leuk door de chat verzonnen. En von Smurgenbegel, ja, dat moest gewoon. Discord bericht van Obion, gezellig. Oké. Hallo. Kom maar. Come on and tell us. You're a long way from home, cowboy. Oh boy. Voorzichtig. I have the high ground. Inderdaad. Maar je moet hem gewoon een trap geven. Ik bedoel, een jump attack, daar zijn we heel erg wijs achter gekomen dat geen effect heeft op het moment dat hun schild omhoog hebben staan. Dus. Eens even kijken, want hier komt ook nog een doodle. Hallo. Ik wist dat je ongeduldig zou zijn en gelijk voor de aanval zou gaan. Trouwens jongens, zie, de Dark Knight is er niet meer. The Dark Knight has been vanquished. Want daar ben ik goed in. Oké, goed. New ground. Want deze route hebben we ondertussen al zo vaak gezien. Fun fact, heb je de Master Key gekozen? Dan kun je deze deur openen. Daar beneden daar zit een best wel interessante gozer. Die heeft de Hevel Ring.
Maar die heeft zo'n sterke aanval. Die kan ons one-shot op het moment. En dat wil ik nou niet riskeren. Dus die bewaar ik nog voor ietsje later. Het was de Joker, ik weet het zeker. Why so serious? Zit hier trouwens onze glow-in-the-dark bug? Er zijn twee plekken waar dat hij kan spawnen. Eentje is in die barrels en de ene is in deze barrels. Daar is hij! Kill hem! Nee, jij gaat niet verdwijnen. Die wil je killen. Die droppen hele goede stuff. Fun fact, als je de Archer niet neerhaalt, heb je de toren een hilarisch moment van de pijl in je kont. Ja, inderdaad. Want als je dus in de toren staat en je gaat dus naar... Je kijkt naar die deur. Dan zie je dus daar inderdaad de toren waar dat die Archer op staat. En dan word je de hele tijd in je kont geraakt. Dat is vreselijk. Slechte ervaring. Mume die heeft het... Die vond het hilarisch. Ik zeg je, je bent de hele tijd in je kont geschoten. Hardy, hardy, hard. Jongens, eerste boss battle. 8 Estus flasks. Let's do it. Imminent boss is imminent. Kom maar. Ja, leuk. Ga weg met die tekst. Ik wil door die witte muur. Oké. Dit is ook één ding. Je moet het maar weten. Want anders staan deze twee tijdens een boss battle je de hele tijd in de kont te schieten. Er zit wel heel erg veel kontschap eigenlijk in deze game. Oké, goed. I got this. Trouwens, mooi uitzicht. Here we go. Weet jullie nog hoe dat ik de eerste baas eigenlijk een beetje heb gecast? Ik bedoel, hij laat zijn eigen zien, weet je wel. En je springt gewoon op zijn kop. Ga ik hier ook doen. De Taurus Demon! Oké, klim omhoog. Ik ben bang. Komt hij aan hoor. Hij heeft zijn eigen koor meegenomen. Nee, koor. Oh, ik sta aan de verkeerde kant. Ik sta aan de verkeerde kant. Kijk uit, want zijn aanvallen zijn devastating. Plus, hij kan je zo van de toren afblazen. En dan wil je vooruit kijken. Auw, dat deed pijn. Mag ik even? Dank je. Ah, ik dacht net om hier door te kunnen rollen. Nee, dat doet pijn. Niet doen. Poink. Uh-oh. Uh-oh, ik ga achter je. Ik ga pielen. Hi. Oké, okay, val je twee keer aan? Eén keer. Oké, één keer aanval. Ga je nou doen? Naar achter lopen? Ga je jump attack doen? Nee, hij doet zijn dingen aanval. Jump attack! Dat was geen jump attack. Oké, okay. Regen. Regen je stamina. 1, 2. Even, nee, hij doet weer 1. Oké. Okay. Ik wil nog achter hem zien te komen. Oké, doe eens iets. Ik probeer elke keer een jump aanval te doen, maar hij wil niet werken. Oké. Okay. Daar is de jump aanval die ik wou doen. Oké, daar was ik net iets te ver weg voor. Weer mis. Misschien kan ik hem afduwen, dat zou hilarisch zijn. Die was raak. Gast, echt serieus. Je hebt een beetje een agressief temperament, hoe komt dat? Heb je bruine boontjes niet op of zo? Ben je nogal winderig? Ik wil eigenlijk weer op zo'n kop springen, maar... Oh, nee! Dan moet ik weer achter hem zien te komen en dat is best wel dangerous. Nou, twee keer? Nee, oké. Okay. Kan ik nou even langs lopen? Doe je swing? Doe maar iets. Oké, okay, go. Go, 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 go. Niet pijn doen. Oh, die raakte mij. Huh!
Oké, ik kan even rustig drinken. Mooi. Hij lijkt wel een beetje op Ganondorf, inderdaad. Oké, die was ook weer raak. Ik denk nog twee keer een jump attack en we hebben hem. Of een stab, dat mag ook. Oké, doe je aanval. Je hebt een jump attack. Ik sla gewoon hier. Bang! Victory achieved. Yay! Humanity, Homeward Bone en 3000 souls. Nice. It's the little piggy. Ik vond hem niet echt op een piggy eruit zien, maar maakt niet uit, het gaat om het idee, denk ik. In ieder geval, dat was onze eerste officiële boss. Dus ja. En niks is zo leuk als boksen kapot slaan. Boxes! A large soul of the lost undead. Oh, wat heb je hier te zeggen? Try rolling. Nee, mijn zwaard is leuker. Ik vind het veel leuker om de zwaard te gebruiken. Oh, wacht eventjes. Volgens mij weet ik waar we nou zitten. Oh jee. Volgens mij weet ik waar we nou zitten. Oh jee. Jongens, het is tijd. Voor de Dark Souls meme ever. Praise the sun. Hi. Hello. Hi. You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight. Hi. Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own son. Who's that? You find that strange? Well, you should. Okay. No need to hide your reaction. Nee. I get that look all the time. Ik krijg je daar altijd aan. Nog meer te melden. Aha. So I didn't scare you. Nee. I have a proposition, if you have a moment. Sure. Waarom ook niet? The way I see it, our fates appear to be intertwined. In a land brimming with hollows, could that really be mere chance? So what do you say? Why not help one another on this lonely journey? Zullen we hem helpen? Hij heeft een leuke zon. Tuurlijk. Vooruit. Kom maar. Well then, take this. Because it's dangerous to go alone? Did you drop the soap? We are amidst strange beings in a strange land. In a strange game. On a strange platform. On a strange TV screen. On a strange stream. Oh, ik ben nog aan het praten. Sorry. And relations shift and obscure. There's no telling how much longer your world and mine will remain in contact. But use this to summon one another as spirits, cross the gaps between the worlds, and engage in jolly cooperation. Of course, we are not the only ones engaged in this, but I am a warrior of the sun. Spot my summon signature easily by its brilliant aura. If you miss it, you must be blind. Niet om het een of het ander, maar dan vind ik het... Ik ga er vandoor. Ja, maar wel je handen wassen naar het douchen. Dat is heel belangrijk. Ik heb geen summon nodig. Ik ben te awesome. Ik ben pas 2 keer doodgegaan. In de testrun was ik iets van 100 keer doodgegaan. Maar dat maakt niet uit. Ik weet nou hoe het spel werkt. Oké, dit is ook wel hilarisch. Als je hierheen gaat... Ren. Dat is alles wat ik kan zeggen. Ren. Little dragon, no, no, little dragon, no, go home. Little dragon, no, no. Die draak is vervelend. Hier, shortcut. Handig. Oké, als we met die draak gaan spelen, dan gaan we eerst eens eventjes wat levelen. We kunnen best wel veel levels nu omhoog. Vitality op 15 en dan endurance weer naar 15 toe brengen. Waarom ook niet? Ik bedoel, we hebben nou best wel veel HP er dan bij. Dat is eigenlijk alleen maar goed. We hebben onze strength op 20 zitten. Daar ben ik best wel blij om. Ik zou zeggen, doe het. Nou, met die draak is er kaas. Met die draak is er heel erg veel kaas.
Die draak kan je namelijk al een zwaard geven dat supersterk is. Ik hou van dit zwaard. Maar het zwaard wat we kunnen krijgen, dat is... in het begin van het spel supersterk. En dat wil je zeker gebruiken. In verband met dit spel is superduister. Dus, en voor de, zeker op deze livestream... wil ik jullie zeker deze kaastruc laten zien. Dus... here we go. Kaas. Geen pindakaas. Anders wordt Mime chagrijnig. Hallo. Oké. Trouwens, zou ik een keertje de This is Sparta mogen doen bij jou? Wil je mij daarbij helpen? Ja? Kom maar even. This is Darkson! Oké, nevermind. Nog een keer. Doe hem nog een keer. Doe hem nog een keer. Kom maar. Niet verlegen zijn. This is Dark Souls! Ik hou ervan om dat te kunnen doen. Goed. De kaas, jongens. Het is tijd voor kazen met Stevie. Je wil op deze plek hier bij de brug gaan staan. Ongeveer bij deze pilaar. En daar zie je een staart. Dat staartje, dat wordt ons ding wat we willen gaan doen. Weten jullie nog die bogen, die pijlen die we hebben gekocht? Nu gaan die van pas komen. Als je klaar staat om te schieten, gebruik de L-knop, je schildknop, om te richten. En je wil pijlen gaan schieten op zijn staart. Nou heb je hier ook een afgebroken toren. Dat wordt je ander richtpuntje. Goed opletten. Je richt dus op zijn staart. Eerste schot gaat mis worden natuurlijk. Oh nee, ik raak hem. Dan wil je hier op mikken. Let op. Staart. En dan kun je hem twee keer raken. Blijf dit doen totdat zijn staart eraf valt. Dat is het enige wat ik kan zeggen. Geen zorgen. Oh, dat was te laat. Maar dit is een van de handige trucjes die je dus kan doen in Dark Souls. Dat was... nee, die was raak. Die was raak. Dus als je eenmaal de timing een beetje door hebt, dan heb je het voor je het weet en heel goed zwaar te pakken. En ondertussen kan ik nou even rustig de chat lezen. En voor de YouTubers kan ik heel eventjes zeggen wat de chat zegt. Waarom ook niet? Er is een momentje van lees mijn tekst voor. Arme draak. Ach joh, die voelt er niks van. Ik bedoel, hij begon... hij stak mijn kont in de fik. Esther Sword Girl, die zegt namelijk arme draak. Ik vind er niks arms aan. Hij begon met mijn kont in de fik te steken. Aha. Oh, mijn timing is zo off. Misschien moet ik nog even dadelijk een extra bakje koffie pakken. Of we gaan over naar de Dark Souls drinking game. Every time you die, you have to drink. Dat wordt mijn dood. Misschien dat we daarmee naar open gaan over een uurtje of zo. Het is niet zijn arm, het is een staart, zeg nu mee. Dan vraag ik mij af, hebben draken überhaupt wel dan een... nou, dat is makkelijker. Dat is een makkelijker mikpunt. Hebben draken wel armen? Als ze genoeg souls hebben, zijn ze niet arm. En there we got it. Dat was eigenlijk sneller dan dat ik had gedacht. Oh, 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 oh. Nou, niet de verkeerde dingen pakken. Doe maar weg. Mooi. Oké, goed. Nou, in ieder geval, we krijgen dan dus... de Drake Sword. De Drake Sword heeft een attack van 200. Onze Ugitana had 90. De Drake Sword kan niet echt makkelijk geüpgrade worden. Die geeft geen strength bonus zoals dat de Ugitana geeft. Als ik namelijk naar stats toe ga, dan zie je dat deze een upgrade strength bonus geeft van plus 14. Omdat we hebben 14 strength, 14 dexterity nodig. En onze dexterity is goed en onze strength is hoger. Voor deze daarentegen hebben we maar 16 strength nodig, maar dan krijg je geen bonus op. En ja, dat heeft gewoon te maken met dat het speciaal zwaard is. Voor nu, het is een heel erg goed zwaard om te hebben. Dus ik wil hem maar al te graag equippen. Nou is er nog één ding wat ik jullie... stom. Dolgraag wil laten zien. En dat is hoe dat je de claymore te pakken kan krijgen. En dit is tricky.
Dit is heel tricky. Ik ga het proberen, maar mogelijk doe ik doodgaan. Hi. Ik hou ervan als hij die aanval doet. Oké, op het moment dat hij dadelijk naar voren toe springt, willen wij naar voren rennen. Zo hard als we kunnen. Dus ik sta klaar op de knopjes. Wait for it. Nu! Gewoon rennen. Gewoon rennen. Run! Oh, ik overleef dit. We did it! Op het moment dat je hier bent... Op het moment dat je hier bent, zal de draak wegvliegen en hoef je even geen zorgen te maken over de draak. Kom je weer terug bij de brug, dan zal de draak weer terugkomen, waardoor dat je hem weer zou kunnen bevechten. Maar daar zijn wij nog lange na niet voor voorbereid. Dus dit is de truc hoe dat je hier dus terecht kan komen. Dan zien we daar de items, we zien daar die andere gasten nog staan. Maar eerst heel eventjes gaan we rustig jou eventjes een knal voor je kop geven. Mr. Mime? Ik haat Mr. Mime! Fun fact, als je in het echt een claymore of hoe dan ook schrijft wil vechten, moet je hem 10 minuten met één hand horizontaal gestrekt houden. Als je dat kan, kun je er minuten mee vechten. Het zwaard weegt trouwens 6,5 kilo, mijn record is 10 seconden. Oké, interessant. Maar de claymore hebben we nou nog niet. Maar de claymore, die ligt dus daar. Een van die twee bolletjes, dat is de claymore. Dus laten we nou eerst heel even rustig even hier langs lopen. We hebben nou dit nieuwe zwaardje eventjes. Daar gaan we voorlopig even gebruik van maken. Zolang het nodig is. Laten we niet doodgaan. Dat is een goed idee. Hallo. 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 Kick! Oké, dat is een sol. Maar hier... is de claymore. De claymore is ook weer een van die geweldige wapens. Maar dit keer wil ik hem eigenlijk niet gaan gebruiken. Ik wil hem jullie laten zien waar dat hij zit. 103. Volgens mij heb je er... Nee, je hebt er ook 16 strength voor nodig. Hij doet op het moment 133 damage. Het is een heel gaaf wapen. Het enige nadeel is hij is best wel traag. En het wapen wat wij hadden was best wel snel. Dus daar ben ik eigenlijk best wel blij om. Wil ik restret is bonfire? Nou ja, dat hebben we al gedaan. En ik zou hem dan moeten enhancen. En er is weer een andere... Ik heb dat ding weer geëquipt. Er is weer een Dark Knight die we kunnen gaan bevechten. En ik wil liever eigenlijk een Dark Knight weer gaan bevechten. Dus ik denk niet dat het nodig is. Drake Sword, here we go. Dit trouwens is gelijk een shortcut. Handig om gelijk deze route dus te nemen. De andere route, dan moet je onder de brug door. Er zitten 3 poison rats. En die poison rats... die zijn gevaarlijk, want als je gepoisoned bent en je hebt geen antidote, dan wil je terug naar de bonfire, want dan ben je dood. Hou er rekening mee. Goed. Je komt op hetzelfde punt trouwens uit. Je komt dan daar van die ladder uit. Hallo. Ik hou van mijn damage, jongens. Oké, laten we daar dadelijk maar mee gaan vechten. Laten we eerst eens eventjes een Dark Knight weer gaan bevechten. Dit wordt onze dood. Dit gaat niet goed komen. We gaan het toch proberen. Hey, Darkie. Darkie. Are you Goku Black? Hi. Oké, we hebben zijn aandacht. Er is ook een manier om hem te kazen, maar... we hebben de draak al gekazen en we hebben een kaaszwaard. Je zou hem dus hier naar beneden kunnen laten vallen. En op het moment dat hij daar naar beneden valt... kun je hem van de brug af laten lopen en dan heb je hem gekild zonder dat je hem dus moet bevechten. Dus... heel cheesy. Auw. Deze is sterker trouwens. Dat was ik even vergeten. Nee. Oké. We gaan hem gewoon hier bevechten bij de bonfire. We gaan hem gewoon hier bevechten bij de bonfire. We got this. Oké. 1 swing. 2 swing. En de stab. Oké. Dus 2 swings en de stab. Dat was wel een hele gemene. I got this.
Probeer hem. Hoe raakte dat? Oh boy. Niet doen. Niet pijn doen. Hij is sterker. Ik wil hem officieel bevechten. Wie houdt de dead count trouwens nog bij, jongens? Ja, klopt. En we staan bij de bonfire, echt letterlijk naast onze souls. En kijk, we zijn doodgegaan. Het enige wat we nou echt kwijt zijn, dat is dat we nou geen human meer zijn. En ik weet niet echt precies wat nou de nadelen of de voordelen zijn van humanity hebben of niet. Ik weet dat je kan geïnvade worden als je human bent, maar dat is het enigste kennis die ik heb, sterf. Ja, we hadden hem al kunnen kindelen, maar was het echt nodig geweest? Death count infinite. Hallo? Nee, iemand wou een death count bijhouden en volgens mij zitten we op 3 inderdaad. Ga daar nog wel even eerst een bak koffie scoren, jongens. Koffie is belangrijk voor mij. Ik wil nog wel 1 bak koffie. Laat is het 8 uur. Ja, mijn ritme is helemaal zo de knetter. Kom je nog? Duurt te lang. Misschien kan ik deze parryen. Hallo? Knight? Staat in één keer voor mijn neus. Jumpscare. Hey Knight. Kom je nog? Oh jeez. Hij was snel. Hi. Kom. Naar onze gezellige battle arena. Doe je mee? Oké, dat is je step. Dat is weer je step. Dat is weer je step. Oh, oké. Je doet wel automatisch meedraaien, dat is niet echt aardig. Oef. Oké, je moet je rol gebruiken. Dat is effectiever dan je schild. Leugens! Oef. Hij kijkt al niet. Hij heeft al zoiets van... Nee, dit gaat slecht aflopen met hem. Jesus. Ik kon niks meer. Daarom hield hij zijn ogen dicht. Ah, dat is erg, Esther. En misschien moet ik jullie gewoon de kaas terug laten zien, want hij is gemeen. Stevie, je hebt nou een goed zwaard. Ik wil op zijn minst dat je nog een keer probeert. Je hebt niks gezien. No witnesses! Weet je, misschien... Doe maar niet. We kunnen naar level 17. Gelijk doen maar dan. Ja, hij is heel fancy armor. Ik denk inderdaad dat ik hem beter kan proberen te parryen dan... maar ja, parry, dat is... Dat is zo risicovol. Ik ben niet goed in parry. Parry het volgende back dier. Ik ga het gewoon proberen. Hallo, doe iets. Oké, dat was een waardeloze poging tot parry. Ben je er al? Kom je eraan? Hallo? Hallo? Oké, hij komt. De audio is toch bugged? Hoezo is de audio bugged? Hoezo is de audio bugged trouwens, Dark? Is de audio gebugged? Nee toch? Oké, dat was een aanval. Oké, ik denk dat ik zijn step wel zou kunnen... Ah,
net te laat voor de parry. Oh, dat doet pijn! Ah, Jesus. Krijg niet echt de tijd van hem om te healen in ieder geval. Vergeleken met het origineel een beetje dof. Nee, ik weet dat de audio... Esther, geen zorgen, geen zorgen. Zover ik weet is de audio precies hetzelfde. Ik bedoel, ik heb de videoserie van iemand... Ik heb één aflevering gezien en volgens mij was het geluid idem dito hetzelfde. Dus het is trouwens 5 deaths al, jongens. Echt. Zit hier nog een keer in? Nee, het is leeg. Ik ben bang dat ik deze niet voor elkaar ga krijgen, tenzij dat ik de parry... Ik wil hem gewoon een keer kunnen parryen, maar ja, ik ben bang dat ik te weinig damage ga doen. Oh ja, wacht even. Laat ik eerst even jou even killen. Jongens, ik ga jullie gewoon de kaasmanier laten zien. Hallo. Ik vind de game gewoon goed klinken hoor, dus. Hallo. Oké, doe dat nog eens. Parry! Ik hoef maar 2 keer te parry en ik heb hem. Een pas. Dit zwaard. Daar heb je een enorme strength en dexterity voor nodig. Maar Dan, dit zwaard is sterk. Misschien dat we hem gaan gebruiken in deze playthrough. Ik vind het eigenlijk van wel, want we hebben hem verdiend, maar... Dit zwaard is een super rare drop. Hoe dan? Ah, oké, dus... We hebben de Dark Knight verslagen. Perry, even hoor, ben ik dicht. Kwam ons even helpen. Letterlijk. Maar goed, in ieder geval, de kaasmanier is... Hij loopt deze trap af. Op het moment dat hij hier op de grond staat... Wil je hier naar beneden toe springen? Ik moet nu wel even voorzichtig zijn in verband met de rats hier. Zorg ervoor dat de rats hier wel al gekild zijn, want anders heb je wel een probleem. Kijk, want nou zijn we gepoisoned. Niet goed. Ik ga niet dood door ratten. Ik ga niet... Ik ga dood door ratten, of niet? Zo voel ik me nu. Zo. Dood door een rat. I am ashamed. Dat is best wel een mogelijkheid, inderdaad. Hey, humanity, dankjewel.
In ieder geval, dan wil je dus deze brug aflopen. Hier gelijk het hoekje om. Die gast heb je waarschijnlijk al gekild. En op het moment dat je... Hi. Op het moment dat je hier staat, dan komt hij door die poort heen gelopen en valt hij zo naar beneden toe. Gebeurt best wel vaak. Ik wou dat jullie toch heel eventjes hebben laten zien. Die dead is nooit gebeurd. Bij je soundboard is dat namelijk heel duidelijk dubbel te horen. Dat is raar, want mijn soundboard is super zachtjes. Sta jij op open microfoon of zo? Nee, het staat op gefocust of niet? Wacht eventjes. Nee, het staat goed. Raad dat dat dubbel te horen is. Dan is mijn microfoon in één keer echt zo super absorberend geworden als me zijn kan. Daar ben ik niet blij mee. Ja, maar hoezo heeft hij een echo? Echt serieus, mijn geluid staat bijna stil. Ah, genoeg. Ik serieus, ik word alleen nog chagrijnig als ik al aan mijn microfoon denk. Goed, back to the game. Mumee, het is duidelijk. Hi. Waar komt je broer vandaan? Sterf! Oké. Ik bedoel, we moeten Little Piggy... Ik wil eigenlijk een keertje de cheese manier proberen. Ik heb de vorige keer, toen hebben we hem behoorlijk hard van achter geraakt. Ja. Ik wil de kaasmanier proberen. Die blijkt hier een hele leuke kaasmanier te zijn. Die wil ik zeker proberen. Oké, je hebt zeg maar die gozer heb je daar staan en je krijgt hier een item. En dat is de Alluring Skull. En zover ik weet wil je de Alluring Skull wil je gebruiken. Tenminste, dat is mij geleerd. Dus, let's use the item. En hij komt nou net niet bij het vuur. Dus je wil hem echt hier in het vuur gooien. Wacht eventjes, is die andere gozer al? Daar dacht ik al. Hoi. Jongens, ik wil kaas proberen. Ik heb die item dus nooit gebruikt. Ik wil die kaas proberen. Let's try again. U gooit het dus, oké. Okay. Kom op. Doe het. Ik denk, ik maak hem nog af met de stabbing move, maar nergens voor nodig. Wauw. Wow. Maar ja, inderdaad, er is dus een kaasmanier dat je hem dus gewoon daarin kan lokken en... De rest doet hij zelf. Het is de eerste keer dat ik die kaasmanier heb geprobeerd. I love it. Er is nog een manier. Er is nog een manier om hem te kazen en dat is dus zeg maar hem nou te negeren en als je aan de andere kant van de gate komt de gate op zijn kop te laten vallen. Maar ik vind deze manier al leuker. Praise the sun. Praise the sun. Misschien met zo'n echo, weet je wel. Dan zit ik er ook nog aan te denken om Phasmophobia te doen, maar ik weet niet of ik dat wil gaan streamen. Aan de ene kant wel, misschien een drinking game met Phasmophobia. Alleen weet ik niet wat de penalty elke keer is dat ik... Ik wil een drinking game doen, ik weet niet waarom. Hè. Ik wil Unleash the Kraken, ik wil een drinking game een keertje weer doen, dus lang geleden. Hoe kunnen we een drinking game doen om Phasmophobia, jongens? Help mij! Elke keer als ik dood ga, maar ja, ik ga niet zo vaak dood, dat is een probleem. Oh, jeez!
Wat gaat de penalty worden? Ja, ik wil het. Aan de ene kant wil ik het wel streamen, omdat ik zo lang een pauze op streams heb gehad. En we hebben vandaag, ik weet niet hoeveel slecht nieuws horen gekregen weer van onze. Ja, tot alles slecht gaat en weet ik het allemaal nog meer. Dus aan de ene kant, ik wil wel eigenlijk lekker lang streamen. Hey. Genoeg. Jongen, zeg, die dingen die zijn hardnekkig. Ik ga even bedenken of ik iets leuks kan doen met de trailer. Ja, ik zit ook even ondertussen na te denken. Maar ondertussen wil ik ook nog wel een beetje de audio commentaar geven natuurlijk van het spel wat we op dit moment aan het spelen zijn. Want hier hebben we een mystery key. De mystery key. Daar. Is ook wel een handig item om mee te nemen, want er ligt een hele handige item ring achter die. Alleen er zit ook nog wel een battle achter, dus. Oink. Oké. Okay. I'm cool. Ik wil eigenlijk eerst naar de blacksmith. Where's the blacksmith? Ja, dat. Nu mee moet ik trouwens bij Phasmophobia ga ik in ieder geval niet meekijken, maar ik heb wel. Ja, nee, dat weet ik, Mimé, dat weet ik. Wordt ook wat later in de avond. It's the white stuff. Oh ja, nou zijn we hierboven. Wat leuk. Volgens mij zit hier een secret. Ja. Ik zit even te denken, wat zou leuk zijn? Bij iedere keer als het de Revenant is. Nou ja, als we geen enkele Revenant tegenkomen, dan wordt het best wel een saaie drinking game. Maar... Je zou kunnen doen elke keer als de ghost zich laat zien, behalve bij Huns. Nou ja, je hebt ghosts die zijn super shy, dus dat zou inderdaad wel een grappige kunnen zijn. Ik denk dat we die aanhouden, Esther. Dat is op zich een hele goeie. Elke keer als we inderdaad de ghost kunnen zien. Want heel vaak heb je gewoon tot de ghost zichzelf niet laat zien. Dat is op zich best wel een accurate. Dat zouden we kunnen doen. We hebben het is een idee. Trouwens, hoe zit ik nou met mijn... Ik vind het schild vind ik hartstikke mooi, maar hoe zit ik met... 27... Ja, dat is al te... Oké, dan gaat gewoon de helm weer uit. Het schild is net iets te zwaar. Ja, we doen het zo. Ik bedoel echt serieus. Lancelot von Smuggenburgel. Met zijn geweldige kapsel, weet ik veel. Oké, volgens mij is dat... We hebben nog maar weinig Estus flasks over, dus... We moeten voorzichtig zijn. En ik weet waar de bonfire zit. Hi. Ik sla je gewoon tegen je... Schub gewoon tegen je schild aan. Alleen doe ik Phasmophobia dan wel als een Engelse stream. Want dan kunnen namelijk de rest kan dan ook gezellig meekijken. Is wel zo leuk. Oké, ik weet dat we hier twee knights tegelijkertijd hebben. Want eentje die zit dus hier. Jammer joh. Oh jeez. Je bent een strong knight. Hi. Oké, die hebben we ook neer. Gelukkig. Ragdoll physics. Anders kan je ook doen voor elke hunt. Oké, het is dit. Als je gelijk blijkt te hebben, moet je... Nou, het probleem is, we hebben best wel vaak gelijk. Omdat ik best wel een pro ben in ghost hunts. Dus dat zou een heel snel een groot probleem kunnen zijn. Want ik ben wel professional geworden in Phasmophobia, dus... In ieder geval, wat heel erg belangrijk is, is eventjes deze shortcut te openen. Mocht ik falen nu. Een halberd. Oké. Oh, hoi. Oef. Meneer, mag ik u weer even opwijzen dat de poort nog niet open is en dat u mij nou nog niet mag killen? Dank u. Oh boy, dit gaat fout. Oké, doe even een move. Doe even iets, zodat ik even kan drinken. Oké. Hey, sterk!
Oh, hij wil drinken. Had gisteren trouwens ook best wel een epic battle op Sea of Thieves. Al startte die battle op meer dan een uur van een vlucht. Oké, okay. Ja, dat kan ook gebeuren. Wel gaaf dat je wel een epic battle hebt gehad. Epic battles zijn gaaf. De basement key. Ook altijd wel handig. Oké, dan doen we deze even openen. Want dan hebben we een shortcut naar die ene bonfire. Maar ik wil die ene bonfire nou niet gebruiken, want dan respawnt alles weer. De andere zal ook alles respawnen. Maar dat is vlakbij de blacksmith. En ik wil naar de blacksmith. Maar het is wel gaaf dat je een epic battle hebt gehad, Mumee. Dat is epic battle. Oké, we hebben daar die drie doodles. Die drie doodles zijn de enige die tussen ons instaan en onze nieuwe bonfire. En die bonfire wil ik dolgraag kindelen, want dat is best wel een belangrijke bonfire. Auw, was hem vergeten. Oké, moet ik jullie alle twee tegelijkertijd bevechten? Yep. No sweat, I got this. Jij bent ook neer. En jij bent nu ook neer. Oké, we did it. Cool. Nou jongens, de blacksmith zit hier. Ik moet dadelijk trouwens ook heel eventjes een dinnerpauze er even in gooien. Dat ik wel even op mijn avondeten pak. Try happiness. Ik snap dat nog steeds niet. Hoezo try happiness? Leg uit, leg uit. In ieder geval, hier is onze bonfire. Deze willen we zeker kindelen. De battle zelf duurde ook een half uur omdat we bijna zoveel supplies hadden. En we hadden zelfs een bubble. Oh, een dubbele skeleton ship die meedeed. Oké. Okay. Hallo. Ik ben Lancelot van Smurgenbubble. Bagel. Maar dat is wel een hele gave battle geweest dan. Oké, ik wil in ieder geval dus niet de Claymore upgraden. Ik wil die andere upgraden. Want dat is echt het zwaard waar ik wel wil kijken van wat kunnen we er allemaal mee doen. You must be a new arrival. I'm Andre of Astora. If you require smithing, then speak to me. Hij doet me aan iemand denken, maar ik weet niet aan wie. Oké, okay, nou, in ieder geval, we kunnen dus hier, Titanite Shards. Die hebben we nog niet. Oké. Okay. We hebben Twinkle Titanite, dus we zouden deze kunnen upgraden al. Wat hebben we hiervoor nodig? Ook Titanite Shards. Allemaal Titanite Shards. Volgens mij verkoopt hij Titanite Shards. Hoezo heb ik geen Titanite Shards? I'll be seeing. Be careful. Even wachten. Oh, hold the phone. Hadden we geen Titanite Shards van die andere gasten gekregen? Humanity, rubbish. Titanite Chunks, geen Shards. We hebben wel Large gekregen. Maar ja, gelukkig, hij verkoopt ze. Well, you need it. Ik bedoel, hij verkoopt Titanite Shards voor 800 per stuk. Wil ik een 5? Ja. Oké, even wachten. Want wat ik ook heel eventjes wil gaan doen is... Ik bewaar ze altijd veel te lang. Maar ik wil eentje wil ik gewoon bewaren. Maar de rest ga ik hem gewoon even gebruiken. Nou, in ieder geval gefeliciteerd met je win, Mimee. Oké, dat waren echt waardeloze dingen, maar het maakt niet uit. Het gaat erom, kunnen wij ons zwaardje kijken? We kunnen de longsword kunnen we nou upgraden. We kunnen de broken swords, maar de broken swords hebben we echt niks in steken. We zouden de zwaaihandig kunnen doen, maar ik wil deze upgraden. Ik wil echt hiermee aan de slag. Al zie ik niet echt waarom... Ik bedoel, hij doet... Oh, 9. Hij gaat met 9 omhoog. Oké, okay, plus 2. Kunnen we hem nog plus 3? Oké. Okay.
Nou is er ook hier een vijand en die is gevaarlijk. En dit wordt ook weer een spannende battle. Mime, jij kent dit ding nog wel. Oh boy. Nou ja, we weten in ieder geval, hij kan niet tegen trapjes. Grapjes met trapjes. Hallo. Oké, doe je bzzzt. Uh-oh. Dat is een gemeen aanval. Oké, als hij eens een bzzzt aanval doet, dan wil je hem eigenlijk aanvallen. Dat is een hele goede moment om hem aan te vallen. Dat is een bzzzt. Hier, zie! Zie! Zie hoe gemeen dat hij is! Hij speelt vals! Oké, hier kan ik wel even healen. Oké, dat was even een goede aanval. Doe hem nog een keer? En nog een keer zappen? Nee? Oh, nu wel. Dat ding heeft een groot bereik. Zap mij, oh mighty zapper. Gebruik mij als vliegenmapper. Uh-oh. Gebruik mij niet als vliegenmapper. Oké, okay, I got this. Oh, hij gebruikt hem weer. Niet op mij springen, alsjeblieft. Niet op me. Nee. Hi. Oké, okay, voor deze moeten we echt... Dit is een big guy, daar moeten we echt onze tijd voor gaan nemen. Oeh, die was bijna raak. Oké, okay. Zap mij dan nog eens een keer. Kom maar. Dat is geen zap-aanval die je nou gaat doen. Ga je doen. Is dat zijn trippel? En dat is die gemeene aanval van hem. Uh-oh. Vielen. We hebben hem bijna. We hebben hem! We hebben hem! We hebben hem! Haha! Demon Titanite. Ik heb nog steeds geen idee waarvoor dat je dat nodig hebt. In ieder geval, dit linkt naar het grote bunderbos. Of de Dark Woods, of hoe dat het ook heet. Legend of Zelda area. Er is een handig schild wat ik daar kan halen. Maar voor nu... Ik wil die katana uit gaan proberen, inderdaad. Lijkt me een leuk wapen. Ik kan er nog steeds trouwens niet geloven tot we die gasten nou verslagen hebben. Yay, voor mij! Ik weet dat boven in ieder geval er zit onze volgende baas te wachten. En er zijn goede dingen wel in het bosgebied te halen, eigenlijk. Kunnen we dat lukken? Ik weet dat endurance niet echt required is voor de build die we moeten hebben. Want dan moeten we meer strength en dexterity gaan hebben. Maar vitality en endurance, dat is heel erg belangrijk. Want dat zorgt ervoor dat je HP omhoog gaat en drop dus. De grote swing is gevaarlijk, maar dan kan hij het trapje... Ja, dat klopt. Dus. Van een trapje daar, wil je misbruik van maken. En als je een zap aanval gebruikt, dan wil je ook snel mogelijk aan de zijkant van hem staan. Dan doet hij ook heel erg snel niks. Geen plannen voor. Ik bedoel, ik heb nog niks op de PlayStation 5 waarvan ik zeg van... Hey, PlayStation 5. Ik heb gehoord over Demon's Souls inderdaad. Maar ik ben pas net in die Dark Souls branch eigenlijk terechtgekomen, dus... Het enige wat ik tot nu toe weet is van... Ja, je hebt inderdaad Demon's Souls, maar je hebt ook nog Demon's Souls 2, Demon's Souls 3. Dus... En ik weet niet of ik de rest van de series ook eigenlijk wil gaan proberen. Ik bedoel, ik heb genoeg games die ik nog wil doen eigenlijk. Dus, even kijken, wat hebben we hier? Need Humanity, heb ik. Be Wary of Dragon. Oké. Okay. Als jij dat zegt, zal het wel.
Ben hier nog niet naar binnen gegaan in ieder geval. Hier zit een big guy. Hallo. Hij heeft wel een awesome schild. Hallo. Oké, hij is heel langzaam in ieder geval. Twee swings? Oké, twee swings. En wel gaaf... En wel gaaf schild design in ieder geval. Oké, genoeg. Enough. Nice. Titanite Shard, die hebben we nodig. Dankjewel voor het droppen van. Oké, ik weet in ieder geval, die gozer daar, die kan heel gemeen worden. Ah! Oké, hij heeft me in ieder geval gezien. Kan die gast me daar boven al raken? Waar blijf je nou? Ik sta hier al een tijdje, het duurt zo lang. Komt hij aan. Die gasten die zijn ook heel gevaarlijk. Heel snel, heel gevaarlijk. Maar als je ze eenmaal kan raken, maak ze af. Geef ze geen seconde. Oké. Ik moet zeggen, ik vind het spel heel erg gaaf in ieder geval. Dat zijn pluspunten. Oh, sorry. Ik wou je eigenlijk een verrassingsaanval geven, maar ja, je draaide om. Hi, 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 hi. Het is veel te lang geleden dat ik iemand in de kont gestoken heb. Ik mis het. En ze hebben een fatality move die op dit punt zal insta-killen. Waarschijnlijk wel inderdaad. Oh, daar ligt nog een ding in mijn ding. In de rug. De Firekeeper Soul. Daarmee kunnen we onze Essence Flask upgraden. Dit was ik helemaal vergeten dat dat ook nog een ding was. Oké. Hier. Imminent tough enemy. Daar valt wel mee. Ik zou hem kunnen summonen, maar I don't need a summon. Hallo. Kom maar. Oh, oké, we hebben hem. Ja, dat weet ik inderdaad. Ik was helemaal vergeten tot hun dat ook nog hebben. Die. Dat is een soort van grab move of zo. Maar ja, fatality, het klinkt, fatality klinkt beter. Trouwens jongens, dit is een gevaarlijke plek. Want hier komen heel veel van die gozers. En die gozers die zijn gemeen. Daar is een kaasmanier voor. En die wil ik jullie maar al te graag laten zien. Komen jullie? Oké, jullie komen. De kaasmanier is, ga van de trap naar beneden. En ga hier op dit hoekje staan te wachten totdat ze komen. Dan kun je ze rustig, één voor één, allemaal rustig op hun neus slaan. Nee, ik wil mijn hoekje houden. Mijn hoekje. Waar is dat? Nee. Maakt niet uit. Die kan ik nog wel handelen. Ondanks dat de zwakke vijanden zijn, hun aanval is sterk. Kijk daar vooruit. Oké. Jij gaat sparkle doen. Ik ga je slaan. Ik ga je nog een keer slaan. Ben je dood? Nee, hij leeft nog. Nee, hij is dood. Nee, hij is dood. Oké, goed zo. Iets gedropt? Nee. Nou, ik wil eigenlijk wel zo snel mogelijk die ring hebben, maar die vijand is sterk. Ja. Je bent echt nog heel veel van die gasten waar je dan in één keer omsingelt. En daar wil je dus echt wel voor uitkijken. Maar in ieder geval, de gozer waar ik nou naartoe wil gaan, die heeft een hele goede ring. Maar die gozer, die is sterk. Heel sterk. Daar wil je voor uitkijken. Oké, we gaan hem toch bevechten. Ik bedoel, ik ben beter geworden in dodge en met aanvallen en al die andere shizzle. Het is een gozer die... bevrijd je en die zegt dat hij een reward voor je heeft. Maar hij wil hem nog niet geven. Ik weet niet of hij hem later in het spel ergens aan je geeft. Maar ik heb zoiets van, daar ga je niet op wachten. Want echt, dat ding wat hij heeft is geweldig. Dat is geniaal, die wil je hebben. Hallo. Je hebt ook die insta-kill.
Sterf. Ze heeft ook lekker veel souls, daar hou ik van. Die ring is te goed om rustig op zijn belofte te wachten. En ik vertrouw die gozer voor geen meter. Ik bedoel, je bevrijdt hem. Dus zou het dan niet logischer zijn dat hij gewoon gelijk de reward geeft? Weet je, misschien gaat hij weg. Misschien kom je hem nooit meer tegen. Misschien heeft hij echt zoiets van... Gevecht is altijd leuk inderdaad, maar hij is best wel creepy. Plus, ik ken hem een jump attack doen met... Een dubbel sword move. Oh, still human, are you? Yes. Then I am in luck. Could you help me? Ik wil je ring. As you can see, I am stuck without recourse. Hi. Thank you. Yes. Sincerely. I am Knight Lautrec of Karim. I truly appreciate this. And I guarantee a reward. Only later. Ja, en dat vertrouwen wij dus niet. Well, what have we here? Oef! Auw, daar had ik niet op gerekend. Huh. En eens een fatality move. Dat is niet fijn. Oké, we willen naar de ruimte om hem te bevechten. Kom maar. Volg mij, makker. Gelukkig leef ik nog. Hi. Ben je klaar voor? Je hebt een leuk wapen. Ik wil een wapen hebben. Oh ja, wacht eventjes. Zijn aanval was moeilijk te blokken. Nee. Dank je toch even om healen. Oké. Hij valt aan. Kom op. Val aan. Doe maar. Ik heb een kaasmanier met deze gozer. Kan ik misschien hem ook backstabben? Het gaat moeilijk worden om hem te backstabben, in ieder geval, dat weet ik zeker. Oh, dat was een goede aanval. Oké, als hij een rol doet, dan wil je hem absoluut niet aanvallen, want dan valt hij jou wel aan. Oké, dan deed hij het zonder aanval. Kom op, doe eens wat. Doet hij 3. Ik heb nog maar 1 Estus Flask, jongens. 2, 3. Oké. 1. Twee. Oh, dat stopte die naar 2. Oké, de omdraaien is gewoon not fair. Dat. Valt hij aan? Nee. Kom op, val aan. Val aan dan. Kom maar. Just parry him. Dat zou ik kunnen proberen. Met die aanval, als hij rolt inderdaad, zou ik hem kunnen parryen. Oeh, boy.
Ik kan niet geloven dat ik humanities gebruik nu. Dat was een parry! Hier, ik deed een parry! So not fair! Ah, jeetje man! Ik kon niks meer! Jij bent gemeen, Ashen. Jij bent heel gemeen. Je bent gemeend gemeen. Je had hem beter naar je Firelink kunnen sturen en daarna eraf te schoppen. Nou, ik hou niet van kaas. Ik bedoel, kaas is leuk, maar het moet leuke kaas zijn. Maar ik weet nou een beetje zijn patroon. Oké, nou in ieder geval, we hebben weer 10 S's. Dus het enige signaal is, we moeten nou best wel veel weer verslaan. Nee, hij komt gewoon terug. We kunnen hem nog een keer bevechten, dus... Alleen, we moeten ervoor zorgen dat we niet doodgaan. En geloof me, de ring die hij dropt is het waard. En de kaasmanier is door de hele tijd van de richel af te springen... En dan weer naar boven te lopen en weer van de ringel af te springen. Want hij doet zichzelf veel meer schade dan dat jij je eigen doet... door constant van de ringel af te springen. Maar wat is daar de lol van? Ik wou hem echt gewoon legit bevechten. En ik wil het nog een keer proberen. Hallo. Miss. Sterf. Ja, ik wil hem daar nog een keer legit proberen. We moeten alleen eventjes rekening mee houden tot er 40.000 zombies daarboven staan te wachten. En niet te vergeten deze doodle. Hallo doodle. Jammer joh. Hij had zoveel potential. Daar liggen de souls. Eventjes hun triggeren. Hallo. Ja, ze volgen. Volgen ze nog steeds? Yep. Deze gasten zijn gewoon cheap. Zijn, joh. Ja, met Dark Souls is makkelijker. Is dat niet een beetje saai? Ja, maar joh. Oké, we gaan hem wel bevechten met full health, jongens. Nou, we hebben onze humanities terug. Wacht, op de ladder ben jij best wel makkelijk. Goed zo. Full health, zei ik. 8 flasks. Meer heb ik niet nodig. I got this. Dark Souls is makkelijk. I'm getting salty from you, real salty old man. I'm really getting salty of you. Hallo. Gozer. Ah, daar is hij al. Just jump down here and do a little damage to yourself. Ben je er al? Oké, round 2. Fight. Kom maar. Oh. Oké, de 3 aanval die weten we ondertussen. 1. Oh. Dat is maar 1. 1. Nog een keer 1. 2. 1. 1. 2. 1. Dan doet hij die aanval. Auw.
Oh, die triple aanval is. Oh, dat was een mooie. Hij is wel snel, jongens. 1. Doet hij de rol. Maar volgens mij valt hij niet te parryen. Want als ik parry, dan zie je hem iets anders doen. 1. Ja, hij parried met zijn daggers of zo. Oké, dat gaat goed. Dat gaat niet goed. Maakt niet uit, ik heb meer geheeld dan dat hij geheeld heeft. Nou ja, hij hield gelukkig niet. Oeh, nice shield. Nice dodge. Kom maar. Au. Nee. Oeh, die is gevaarlijk. Ik kon niet meer wegrollen. Oh. Ik was zo dichtbij. Ik was zo dichtbij. Third time is a charm. Heeft er iemand trouwens nog steeds mijn dead count bijgehouden? Ik ben hem al kwijt. 10? 11? 2,5? 2 keer de helft? 4 keer een kwart? Ik weet niet meer. Ik ben het kwijt. Weten jullie het nog? Chat. Wat was mijn dead... Ik bedoel, ja, Infinity. Er kwam musical met Mars mee, maar... Ja, maar Mume, vanwege je vorige opmerking, wat ik niet meer weet wat die opmerking was, wou ik je gewoon geen gelijk geven. Oeps. Maar in ieder geval, hij heeft dus ook zo'n schild wat zijn defense omhoog gooit. Al moet ik wel zeggen van, dat schild wordt pas veel te laat geactiveerd. Nee. Jij krijgt geen cheap damage die je mij kan doen. In ieder geval, dat schild wordt wat veel te laat geactiveerd, tot elke hit die je krijgt alsnog een insta-dead is. Dus... nou, dan ga je maar gewoon dood. Ik zie wat je probeert. Reverse psychology... Ik kan niet meer praten. Dan ben ik nog niet eens met de drinking game al bezig. Oh. Oh, oké. Okay. Ik dacht dat hij heel erg goed met zijn dodge base was. Weet je wat? We gaan gewoon nog geen damage even nemen. We gaan gewoon onze 10 Escus Flasks hebben, weet je wel? Komen ze? Oké, dat is 1. Ja, ze komen. Gewoon geen damage nemen. Gewoon geen damage. Oké. Whack-a-mole. Het is toch gewoon whack-a-mole, kom op. Ik ben Lodenberg van Smurgenburg. Ik heb mijn naam al veel te lang niet meer gezegd. Dat was... Auw. Ik wou geen damage. Weten jullie nog dat geen damage plan? Weten jullie nog? Van, nou, laten we een keertje geen damage nemen, dat plan. Weet je wel, dat ik zo goed had verzonnen. Gaat niet meer door. Oeps. Hier komt niks. Ik heb niet door. Nee. We hebben best wel veel souls. We zouden best wel veel levels kunnen doen, maar ja. Daarvoor moeten we eerst die gozer verslaan. Ja, ik wil wel gewoon met full health beginnen. Dat is het probleem. Meneer Golden Warrior, dit is Lodewijk van Smurgenbagel. Wees zo vriendelijk om je ring gewoon te geven zonder een gevecht misschien?
Ik ben Lodewijk van Smuggermail. Misschien wordt hij bang van mijn naam, weet ik veel. Heb je ooit wel eens gevochten met een Lodewijk van Smuggermail? Waarschijnlijk wel, want je hebt al 2 keer gewonnen. Kom maar, kom maar. 1, 2, 3, 4. Hij doet 4. Nee. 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 1, 2, 3. En hij gaat lopen. Zijn patroon is net zo duidelijk als iets anders. Ja, die is makkelijk. Boink. Wacht, hij wordt dan geparried als hij zijn schild gebruikt. Auw. Dan valt hij naar achteren. Dan zou ik door kunnen gaan me aanvallen eigenlijk. Ben je nou bang geworden voor mij? Oké, dat waren clean hits. Oké, dat is een parry. Als hij dat doet, dan doet hij zijn devastating rot aanval. Dus dan wil je hem eigenlijk niet aanvallen. Maar met zijn andere schild kan ik hem wel aanvallen. Maar met dat wil ik hem niet aanvallen. Bam! Nee, niet. Niet. Ik leef nog, ik leef nog, ik leef nog. Zo close. 5 humanities krijg je ervan en je krijgt de Ring of Favor and Protection. Een van de beste rings in de game. Waarom? Let me show you. Boost HP, stamina, load and breaks when removed. Dus deze doe je op, maar die doe je nooit meer af. Nou, je testring kun je niet meer inschatten wat nu veel is. Nou, in ieder geval, we hebben een goede boost in onze HP nu. En we kunnen nu veel meer dragen. Waarschijnlijk kan ik mijn helm weer op. Mag ik mijn helm weer op? Ja, kan makkelijk mijn helm weer op. Makkelijk. We kunnen nou 32.4 hebben. Nee, ik heb helemaal niet naar je geluisterd. Je zei dat ik dood moest gaan. Je zegt vandaag gaan we dood. Wat is dat voor advies? Het is mis met jou, mumee. We moeten echt onze Estus Flask eigenlijk omhoog gooien. Maar goed, in ieder geval, dat was dus... Ik denk dat de eerste belluiden wel een van de grappigste dingen is die we kunnen doen. Daarna toch even als dan een dinnerbreak ingooien tot we dan Phasmophobia gaan doen. Ik wil deze gast eigenlijk ook nog heel eventjes meebrengen. Hallo. Knight who says nie. Kom eens hier. Komt hij echt zo heel langzaam aangelopen zo. Heb ik jou verteld dat je de tijd mag nemen? Nee. Ik zou je kunnen parryen. Kom hier. Ja, sla die bank kapot. Oké, ik ga je proberen te parryen. Waarschijnlijk een heel dom idee. Maar we gaan het doen. I got this. Wie dan? Wat ben je nou aan het doen met die bank? Volgens mij heb je ruzie met een bank. Hij wordt verslagen door de plank. Het is plank. Hij zit vast aan de plank. Ik vind het geniaal. Oké, nou, kom je nou eindelijk? Bam! Kostte me 3 keer, maar dat maakt niet uit. Gaat om het idee. Ik bedoel, ik heb een Souls even nodig, weet je wel. Ik bedoel, als je een Souls meeneemt... Krijg ik nou meer Souls van hem? Maar als je een Souls meeneemt, ja, dat is handig voor levels. Dus waarom niet, weet je? Ik kan ze net zo goed meenemen. Ik bedoel... Oink! Zo dan. We moeten sowieso eerst eventjes gaan kindelen voordat we die baas gaan doen, dus.
En ik loop alsof dat ik in mijn broek heb gescheten. Al vraag ik me wel af, is ondertussen wel niet onze katana sterker dan deze? Het zou best kunnen. In verband, ik wil nu eigenlijk niet meer in Fatality, want we hebben nou die ring. Laten we endurance nog eventjes omhoog gooien. Dexterity, ik kom er net te veel. Dan doen we strength. Oké, wat is onze bonus op het moment? Even kijken, deze zit nou op 200. Dan moet ik eventjes deze hebben. Die zit nou op 200. Deze kunnen we nog lange na niet, maar dat komt nog wel een keer. Nee, deze zit er nog lange na niet bij. Dan moeten we ook dexterity wel flink omhoog gooien. Komt nog wel. Laten we nou gewoon maar naar de bos gaan die we moeten verslaan en geen geintjes meer. Tenminste, ik ga ervan uit dat ik die bos overleef, maar... kan ook fout aflopen. Oké. Hallo. Zelfde roulette. Jij schiet, ik sla, ik dodge. Scheelde weinig. Hij probeert het nog elke keer. Dat vind ik wel netjes van. Een beetje wel van... niet opgeven. Doe ik ook niet. Gewoon blijven proberen. Kom weer naar boven. Komt weer die zombie-horde van 380 verschillende gastjes. Oh ja, is jou. Ik weet niet, jou vergeet ik altijd. Op een of andere vage manier. Oh, en nou raak je mij gewoon omdat ik jou vergeet. Ah, ergens verdien ik dat wel. Maar je bent ook zo forgettable. Je bent gewoon zo forgettable. 1, 2... Oh, jeez! Dit hebben we niet vaker gezien of zo. Hoe raak jij mij? Kan alleen maar als je vals speelde. Jee, weer een broken sword. Hallo. Zo kan ik wel weer rechtstop maar. Oké, bijna full health. Ja, ik denk dat we dit wel hebben. Oh, hoi. Zijn jullie klaar voor die bos, jongens? Ik niet. Heb ik trouwens die souls al aan deze kant gepakt hier? Ja, oké. Nou. Here we go. Tough enemy ahead. I'm not scared. Maybe a little. Vond je leuker in de klokkenluider van de Notre Dame? Was je minder agressief? Bark! Oké, here we go. De Bell Gargoyle. Met zijn koortje.
Probeer zijn staart te raken zoveel mogelijk. Oh, we hebben hem al bijna. Oh, daar is zijn broer. Oké, eentje is neer. Oké, we hebben zijn staart niet af kunnen. Oh, jeez. Vuur is pijnlijk. Zijn broertje hebben we al. Oh, jouw range is verschrikkelijk. Misschien moet je stoppen met spugen. Dus misschien een goede tip. Oeh, we hebben Gargoyle helm. Ik hou daarvan. Die is gaaf. En Twin Humanities. En hoeveel souls? Kom maar met souls. Ding, ding, ding. Ik wil souls. 10.000 souls. Ik wil die helm. Kan dat? Met die helm? Oh, die helm is even zwaar. Oké, okay, trust is minder, maar de rest is allemaal awesome. Ik bedoel, kijk naar onze awesome helm. Ik zie eruit als een afgekeurde reindeer. Ik bedoel, deze ging soepel. Ik herinner me nog dat ik in paniek raakte doordat ik twee vijanden tegelijkertijd moest bevechten. Mimi heeft daar de details over. Ik ga nu live over naar Mumei. Mumei vertellen. Dan zou ik de Discord op moeten starten. En als ik de Discord opstart, dan klinkt het weer niet meer synchroon. Dan geeft hij antwoord voordat ik klaar ben met praten, weet je wel. Dat schiet niet op. In ieder geval, het verhaal van het is van... Ja, we moeten dus zeg maar... ik ben helemaal vergeten met gast in het begin te praten. Dat heb ik jullie dus nooit verteld. Maar die zegt dat er twee bellen gerinkeld moeten worden. Eentje zit heel erg hoog, eentje zit heel erg laag. Dit is de bel van hier. Dus de hoge bel hebben we al. Praise the sun. En it is done. Ding ding ding, what do we have for Johnny? Nou, zijn er best wel veel paden waar dat we naartoe kunnen gaan. Eén daarvan super creepy, en daar ga ik liever niet naartoe. En die super creepy plek staat bekend als de plek der super creepiness. Waar staat nou ook weer die? Er staat hier ergens een merchant, en die merchant wil ik eigenlijk ook nog bevechten. Stond hier ook weer? Ah, hier is hij. I did it! Ik ook. Waarom sta je hier te t-posen? Alsof dat hij een knuffel wil geven. I am Oswald of Kareem, the Pop. No appearance to lack faith. Yet magnanimous are the gods. Cometh thou to confess or to accuse? For indeed all sins my domain. Okay, nou hij verkoopt wel wat interessante dingen, zeg maar. En dat is veel multiplayer. De Purging Stone die kan wel eentje handig zijn. Die kost maar 3000. Geef me er eens eentje. De Purging Stone is namelijk op het moment dat je cursed bent, die haalt een curse weg. Die wil je altijd wel eentje bij je hebben. Report Trespass of Invader? Nee. Ik bedoel, invaders zijn nog altijd wel grappig. En checklisten, dan kun je zeg maar van, nee, ik ben verslagen, vind ik niet meer. Ook weer een beetje een onzin item. Voor de rest, hij verkoopt dat. Ik weet niet wat het is. Kost 40.000. Hij verkoopt een talisman. Dat is ook een soort van magic item. En hij heeft ook een paar ringen. Zoals bijvoorbeeld de Poison Bite. Dat is al een handige ring. Maar daar hebben we de souls niet voor. En ik wil deze gozer gewoon eigenlijk keihard hard op zijn neus slaan. Het is alleen human to commit a sin. Thou hast made thyself clear. And thou leavest me no choice. Nee, jij gaat je magische spreuk niet doen. Oh. Dat was anticlimactic. Wat drop jij? Swing Humanities, 2 maal. Dat is lief. The Book of the Guilty. Ik ben onschuldig. En that's it. Niet de ring. Ik had gehoopt dat je de ring zou droppen. Ik bedoel, hij deed een of andere power-up of zoiets. Maar daarmee kon ik hem zo hard rammen dat hij geen kans had om daar iets mee te doen. Ben ik gemeen geweest? Is dit mijn schuld?
Nou ja, in ieder geval, we gaan naar de bonfire toe. En daarbij ga ik het dus laten voor de Dark Souls stream. Dan ga ik heel eventjes een dinnerpauze doen. Zijn we waarschijnlijk om 10 uur terug. Laat de stream, yay! I don't care, want ik wil nog Phasmophobia gaan doen. Voor de mensen die dus ook inderdaad zoiets hebben van... Nou, Phasmophobia, daar ben ik wel geïnteresseerd in. Wordt in Engels, komt hierna. Na mijn dinnerbreak, 10 uur. Hartstikke gezellig. En ja, voor de rest, wanneer dat we verder gaan met deze game... Ik denk tot dat zaterdag zal zijn. Dankjewel, Esther. Waarom pas zaterdag? Heel erg simpel. Morgen heb ik een afspraak staan, dan heb ik weer werk. Dus ja, waarschijnlijk pas zaterdag. Helaas. Ik kan er niks anders van maken. Maar goed, laten we eventjes onze levels heel even omhoog gooien. En met dat gezegd te hebben... Ja, ik denk dat we de volgende keer dan naar de Dark Woods toe kunnen gaan. Ik denk dat de Dark Woods wel een leuke plek is om te gaan onderzoeken. Niet te vergeten. Where's the blacksmith? Maar in ieder geval bedankt voor jullie gezelligheid, dat zekers. Bedankt voor de gezellige reacties in de chat. Bedankt voor mij te trollen met mijn audiotest en noem het maar op. Even kijken, level up. Oeh, we kunnen heel veel levels omhoog. Ik denk dat ik strength alvast dan op 16 ga gooien. En dat ik... dexterity. En dat ik de andere dan gebruik in strength. Ons wapen gaat dan niet omhoog in ieder geval. Ja, onze linkerwapen gaat omhoog, maar... Nou ja, die zal ook sowieso op 200 blijven. Dus dat is geen echte indicator daarop, maar... Hou nog wel wat souls over, dat is alleen maar goed. En daarbij ga ik het houden. Dus iedereen bedankt voor het kijken, bedankt voor de gezelligheid. En misschien tot straks bij de Phasmophobia stream. Dank jullie wel voor het kijken, tot de volgende keer. Dat over een half uur zou zijn.